onderzoekers zijn voor de tweede dag aan het werk in het rampgebied. In Frankrijk is een nieuw filerecord gevestigd. Vlak voor Ene stond er alleen al op de Franse snelwegen 906 kilometer file. 36 kilometer meer dan de vorige recorddag 5 jaar geleden. Lengte van alle files, dus ook die op de secundaire wegen van Frankrijk, was ruim 1300 kilometer. Langs de file stond zoals gebruikelijk tussen Lyon en de Franse zuidkust. Ook in Duitsland is het erg druk, met name op de autobaan van Hamburg naar München staat het op veel plaatsen vast. Israëlische troepen zijn ver gevorderd met het opblazen van de tunnels tussen Gaza en Israëlisch grondgebied, heeft de legertop van Israël gezegd. Meer dan 30 tunnels en tientallen toegangswegen zijn opgespoord en vernietigd. Volgens Israël gebruiken Hamas-strijders de tunnels om ongezien Israël binnen te komen en aanslagen te plegen. Dan het weer, geregeld zon, maar later vanmiddag en vanavond vanuit het zuiden stevige buien, soms met onweer. Het is 25 tot 30 graden vanmiddag. Dit was het NOS Journaal. Frieskenijs bij Omroep Friesland. Uitkeringsinstantie UWV weigert de dwongen ontslagen bij zwaargroep Aliade op het Jereveen. Het gaat om het schrassen van 200 banen en dan gaat het om 160 mensen. De van Aliade binnen ontslagen nedig omdat er een forse delgong aan inkomsten verwacht wordt. Het UWV moet vergunning verlenen voor de dwongen ontslagen, maar schudt er op dit stuit de needzaak net van in. Aliade oorlijdt na je weken maar de vakbonden door hoe het nou verder moet. De politie had 21 mensen oppakt in de eerste nacht van de Snitsweken. De meeste arrestaties wienen voor mislediging, drugsbezit, verstoring van de Iepenwieren Wadder en het net hebben van een identiteitsbewijs. Verder ben boetes uitdeeld voor wildpissen en één skipper hier te volle dronken. Verscheidene skippers ben waskogen omdat ze de muziek te loed onhielden. Een man uit Greens had onjef te dienen van mishandeling. Hij is op de Hooiblokstritte onvallen terug 4 maal en 2 vrouwen. En de snitser van 27 is maar verwoning van de Holle naar het ziekenhuis gebracht. Hij wie in zijn huis vond dat een stien terug het ruut smieten wie. De organisatie van de Snitsweken had van de middag zo'n orde film voor het evenement hoe lange on het Friesk Filmarchief. Die toen er om een film uit 1942. En dat is bijzonder, want er zijn net een heel soort beelden van de Snitsweken uit de oorlog stiet. Verder bezitten na je onweest uit beelden uit de jaren 50 en 3 reportages die eer voor de Wraadomroep maken binnen. De organisatie van de Snitsweken hier de films al lang in bezit, maar wist net goed wat er mooi gebeuren moest. Een 21-jarige dragster is al een nacht oppakt omdat er een maaiwerker van een bar mishandelde hier. De verdachte wie aan de Zuidkade uit een horecagelegenheid zet, maar woerde weer in. Doet een portier en een maaiwerker van het café om te houden, joeg er het slachtoffer een klap. Nou, de mishandeling in de dragster uitnaait, maar op grond van zijn signalement had de politie hem letter oppakt. Het is een hele warme zomerdag, maar een temperatuur van zo'n 28 graden. De wind is zwak en komt uit zuidelijke richtingen. Ongeveer van de middag ontstaan er stevige rein- en tongerbuien. En daarbij hield ik een waskoging voor de wettersport. Morgen is een droge dag, maar in soort zinnen. En de temperatuur lijkt dan tussen de 22 en de 24 graden. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartingstieten opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen doe je het beste uit de bus. Kom en bewonder je deze zomer de allerbeste Friese toegindes van de CS op 6 topconcoursen in uw provincie. Kom op 6 augustus naar Boetenpost. Voor meer informatie kijk op www.friesepaardenconcoursen.nl. Mede mogelijk gemaakt door Provincie Friesland, Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek en de gezamenlijke Friese Rabobanken. Jou een mooie dijvoet van joch naar €80. Hier is een sloep voor een noordelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert. Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur noordfriesland.nl. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hij even. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jereveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Op zoek naar een hotel? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl. Tuinbestraten?
Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommers bij Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed. Wat een fris en uitdagend design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kan de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een andere kleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Wiersma Tenten en Partyverhier. Het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Kom, mij Simmery Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels, waar deze tiegezienige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kerst ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kerst ze ook dichtbij kwijt. In de Recycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauwe groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Zorg op recycle.nl/Leeuwarden. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Ajo, lekker slet. Bennerie de boer, goed en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Het is Simmery Friesland. Simmery Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seiens. Ja, het waar is perfect, de wien is perfect. De skippers van de eliteklasse van de IFK's binnen er clear voor. Waar wordt de opvolger van Sikke Heerskop Jojere te komen doen hier bij Simmery Friesland? En dan gaan we Jan de Jong en Aukje de Hoop op Diesel maar bij Hilton. Ja, nou waar het kampioen wordt, dat weten we nog vanzelf. De strijd begint joort in Hilton. En de win, dat weer de beslissing. Zo er wat uitgaan, in steeds van dat er uitgang is, er aanhalen. Dus dat maakt het alleen maar mooi. Daar rent nog zeker wel een dik traaien. Misschien in de vlaagjes al wat meer. Dat zie ik hier op de startlijnen. We zullen jou eerst even uitlezen wat voor banen we hebben. We hebben een Olympische baan, een traaienhoekbaan met een extra lus erin naar de Boppenwiense Tonneta. En dat weer het schot wat jou krijgt even mij pikken kon. En dan is het nog 1 minuut aan de start. En dan begint er al wat skippen, begint er natuurlijk zo starig gewoon wat hinnen te duwen. Ja, en dan is dan word je er ik nog net te dicht op zitten. Dus bijvoorbeeld een Tony Brundel, die zie ik hier toch heug op bij de start. Bij de startskip bij de Nautilus. En daar lijkt natuurlijk een indringtontje daar maar net bij. En dan komt Jelle Talsma van Watten. Die komt in mijn beetje gong op zijn kontje aanzien. En kan dan Tony Brundel die dan dat gatje dichtzielen. Daaronder leidt Jeroen de Vos mij de eeltje. Maar dan zien we achter Jelle Talsma van Watten, de jonge Jan, zien we dan Willem Zwaga aankomen. Een debutant. Dus dat wordt heel nieuwsgierig, want die gaan natuurlijk in deze A-klasse hebben een aantal nieuwe skippers, debutanten. En ook natuurlijk omdat de verleden hier even wat een extra skip uitgang is, hebben we 4 nieuwe erin. Maar daar komen we later wel even op. We pakken eerst natuurlijk de start mee. Dan is het nog een paar seconden naar de start. Dat wie het startschot. Dan is er Nim Vals, dan is er nog steeds zelfs net in heen. Nog net en nog net. En dan gaat nou Willem Zwaga oer de start heen. Want Jelle Talsma van Watten zit daar en die vat het gat dicht. Dus die duwt hem boven de tonnen uit. En die vat er bovenop heen. Wie zie ik dat er foto de wind gaat. En daaronder leidt dan Tony Brundel. Maar ja, Jelle Talsma natuurlijk een betoefde zielder. Met die jonge Jan. En die vat gewoon dat gatje dicht. Daarachter, die krijgen een bak water in de hekken. Want de wind die helpt wat aan, dus de bergjes natuurlijk rennen hier dan ik fotten dadelijk even op. Dat maakt het verder niks uit. Die maakt het hier een pracht mooie start. Uit de middenwij leidt dan Jeroen de Vos. De Grietje Ulbes.
En helemaal onderuit die startlijnen wij, daar leidt Sikke Heerskop, de kampioen van Vlietentier. Dan draait Makkum Klaas Couperus, ik een debutant. Die draait je bij die Boppenwiense tonnen, je heug bij het startskip. Nou stuurboordpot, dat die doet een liets kwartbakboordslagje en je dan eerst in de stuurboordslag. Willem Slager, je boet om het startskip heen en zal op naar je starten maken. En dan is het natuurlijk hier op ijzer maar. Mijn sokkerwien hebben we een mooi grut rekzielen verzeild. Daarom heb ik een mooie Olympische baan. Een draaihoek met een extra lus, dus 2 kruisrek en dan in een volledige route. En dat is natuurlijk prachtig mooi. En wel uit de strijdber, die natuurlijk ik altijd in mij doet. Heel vaak in het begin goed doet en later soms eens even wat bijzakkert. Die leidt ik in dat middenveld, krijg justjes boven de Grietse Ulders. De Jeroen de Vos, met de Eeltje 2, die pakt nou ik de stuurboordslag en get achter Jelle Tolsma. Want ik kan er net vertellen. En als er dat wel kent hier, dan weet het nog spannend best, want Joel is een stuurboord en Jelle Tolsma met de poep van Watten leidt bakboord. Dus ze leidt het heust, leidt wel een beetje achter Tony Brundel met de Lietse Lies. Maar het is nog een heel lang kruisrek op wij naar richting Hielpen. Piace così. Piace così. Mi piace così. Senti questo ritmo che va, segui questo ritmo che sale, senti come va, senti come va. Senti questo ritmo che va, segui questo ritmo che sale, senti come va, senti come va.
mi piace così. Giovanotti Libera l'anima, wie je dat? Ja, de strijd om het IFKS-kampioenschap is echt los. Gjolte Jong. Ja, en zeker is er los. Dat zei ik me. En dan ben ik natuurlijk met de zaken een beetje voort misschien al verdeeld. En dat is dan natuurlijk net zo, want pas dat oer zegt, hebben we goed. Of het daadwerkelijk bij die boppers de winst tonnen binnen. Maar in elk geval een Tony Brundel en een Jelle van Watten, mij die jonge Jan. Ja, die binnen natuurlijk goede zielers. Ik de outsiders, misschien kunnen we die hier wel een beetje nemen van de IFKS A-klasse Grut. En dan liep het Tony Brundel, daar toch even nou op het stuik wat beter voor te lezen als Jelle. Omdat hij wat onderdieper uit die maar leidt als Tony Brundel die hem eerst even via de tros zetten. En waar leidt dan een orendebutant? Bijvoorbeeld de Ardienne Watson, de Emmanuel, de KL. Ja, die leidt denk ik heel heug. Leidt die hier in het wedstrijdveld, maar die leidt wel een eind achter Tony Brundel. En dessen zullen alle jaren dadelijk sowieso nog een slag ophalen maken. En ze zullen nou de meesten stuurboot op die boppen wie ze tonen. Maar als je ook even verder in het veld. De strijdber, mijn Sibo Siesling, die ligt het nevens mij ik net zo ratelen. Die maakt het zien slagen au. Die kruist je net terug het wedstrijdveld heen. Die denk ik maakt ze eerst een lange bakboordslag en dan een lange stuurboordslag. Maar kan er dan die boppen wie ze tonnen dadelijk onrennen of zal die dan ik nog een slagje dwaan maken? We weten, de wien is van Aardewal. Dus de golfker ik wat van Aardewal. En het is natuurlijk geen binnenwetter. Maar de wien is wat onhellen. Dus dan hebben we er misschien toch even wat minder les van. En ik natuurlijk omdat de wien van de wal komt. Maar er is toch wel een lief beetje golfkes. Ja, en dat jouwt natuurlijk altijd een beetje verzet. Maar waar zullen ze eerst bij die boppen wie ze toon wijzen? Die het heel mooi in de wien opleidt. Want die leidt gewoon skraal, rjocht in de wien in. Ja, en zo ben we daarop bij hinnen. En dan, ja, denk ik dat een Tony Brundel, een Jelle Talsma van Watten, dan net in een Sahel rally. Maar nou, ik hoor je een vreemd, want hij is door de debutant. Een andere debutant die weer opnieuw begonnen is, Willem Zwager. Hoe zie je dat nou krijgt bij die stad? Want hij kwam in principe heel mooi om. Ik kwam op maar waarom moest hij nou opnieuw? Waarom moest hij rondje draaien? Jelle Talsma, die leidt daar voor hem. En die kan gewoon Saskeraal zielen, dan vat hij het god, nee, die start, Line tonnen daar dicht. Ja, en hij kniept hem eigenlijk. Nou ja, hij kniept hem eigenlijk. Als één loeven gaat en één die leidt er jonken, dan moet hij mij loeven. En Willem die houden net in, die blijven net achter. En als het er gewoon even achter blijven, wie er niks zo'n hand was. Maar die rond wat hudder en dan komt er jonken, Jelle van Watten, daar komt er een jonken te lezen. En die zei van jongen, als ik loeven, je mag door mij loeven. En ik zit al zat dicht op die tonnen, dan vaar ik dat god gewoon dicht. En dan duwt er Willem Zwager. Treurde daar op de starttonnen. Ja, en dan raakt het er een boei, een tonnen. Want wie had niet strek is al even vregen. Dit is net tastien om een tonnen te rijden. Dus Willem Zwager is netjes bij omgang en is op naar start. Is het wel wat tekening van Willem Zwager? Dat hij dit soort dingen beziekert? Ik zou het net weten. Dat is natuurlijk, hij denkt van, ik wil natuurlijk in die positie zitten daar. Maar dan moet het misschien nog eens even, ja, in die Grutte A wordt misschien toch krijgt even weer wat scherper zielt. Als natuurlijk in de C en in de B-klasse. Ja, je zit toch, nou ja, Roelof zei het al, de elite dan van de IFK's. Het bent natuurlijk de snelste skippen. En als je daar dan voor het eerst in zitten en je wil daar dan de competitie mee omgaan, ja, dan kan je op dit soort dingen verwachten. En dat mag je dan misschien even de toon inzetten. Ja, en Jelle denkt van, jongen, dat is best, maar doe jij je net te wijzen, wegwezen, dus doe eerst maar boeten om en doe start maar opnieuw. Intussen zie ik dat Tony Brundel volgens mij de beste papieren heeft van je de boppers te tonen, of net? Nou, ik denk de strijdber. Oh. Hier kan je net zien, jongen, aan de horenkant. Ja, nee, ik zie ook even naar me heen. Dan zien we dat in die dus Jelle Talsma en Tony Brundel, dat die een beetje een wijszakje, omdat die natuurlijk midden trok klappen. En dan is die stuurbootslag, liek het dan daar voor hun ietsjes minder te wijzen dan het de strijdber is. En de strijdber die maakt ik bakboot om. Dus we gaan zin klok in om. Dus de strijdber zal hem krijgt zo via trossielen dat hij hem krijgt onzielen kan. En dan pakt hij natuurlijk de bakbootslag erheen. En ja, hoe dat uitpakt, dat maar we enkele ogenblikken maar zien, want we zijn er nog net helemaal ontdaan. Omroep Friesland, Simmer in Friesland. We were young and sweet and now we're back to see what life has lost. But life has lost, and I won't repeat what you said to me about moving on, my moving on. Oh, excuse me here, it's you who killed it.
supposed, meant to be, never suited us, never suited touch. And so if you go back when that's all that's left, you surely would, you surely should. Oh, excuse me dear, you're glad to have me here, don't say what's wrong, see what's going on. You are on your own now, all alone now. You are on your own now, all alone now. You take care elsewhere. You take care elsewhere. You take care elsewhere. You take care elsewhere. You are on your own now, all alone now. Wij litten When We Are Wild voor wat ze binnen, maar excuse me. Want de scootjes van IFK's binnen bij de Bobste Tonic Jalt. Ja, en wat dan in die bovenste tonnen ronding werd Sibo Siesling het allerbeste eruit komt, maar die rond die tonnen om. Hier we voort in het kraken van al die tosken en wat doet er. Daar let in de fokker al zo Dimitri, maar die zit er dan ook alweer verrekte hut zit hij erbij. Want ja, ik bedoel me ook binnen eerst om die boppen wie ze tonnen heen. Maar in het kielt zag Tony Brundel en daar voort achter Jelle Talsma van Watten. Deze trein kwam, ik bakboord op die boppen wie ze tonnen hoor. Wiels Arend Wisse de Boer, die stuurboot slag die in mij zeker heerskop die er jussies onderlei. En deze moesten een heel eind wieken. Maar daar voel het Gotsi dan achter Jelle Talsma van Arend Wester de Boer. En zeker heerskop die er ik correct tussen inpikken kan. En dan zit Walter de Vries van Sleert. Zit hier voor dadelijk deun om mijn kont heen. En dan mak hem. En dan hebben we vrouwtje Meijer. Maar ja, die natuurlijk, ik als debutant hier in die Grutte A is. En die zit erachter, daar zit achter Jeroen de Vos. En dan een Peer Skippen, ja, een Michiel Kalsbeek. Die dan liek het wel de tonnen krijgt net oren in te kennen. Want dat is Krabien, dat is Krabien, dat is Krabien. En daar boppen leidt dan de Emanuel. Ja, en dan sturen ze hem nou wel op, maar kan ze hem dan wel oren. Want Jeroen de Vos kan hem als kraal oren. Het vakje klappert. Die kan dan correct maar een opschitterke om die boppen wie ze tonnen heen komen. Maar de Emanuel jouwt nou een hele soort smarge wien onder de raderhoek. En dan komt maar een knikkelhonde scoort. Komt daar Rijn Jonker die komt daar dan onzetten. Want die heeft hem de tonnen 4 oerzield. En dan maakt de eerste maar daar een gotje vinden om daar weer tussenin aan te sluiten. Ja, en zo is dan het hele veld. Haast die boppen wie ze tonnen weer rond. Want er binnen 16 skip meer in die grote A-klasse. En waar hebben we dan net gewoon? Haast door een beetje een beeld van Aukje. Ik zal hier even op een rietje zetten. Sibo Siesling dus de eerste om het tonnen. Dan Tony Brundel, Jelle Talsma, Arend Wisse de Boer, 5e Sikke Heerskop, 6e Walter de Vries, Klaas Couperus, Ruud Makkem, de 6 gebroeders, de debutant. Kwam als Sonde hier om de tonnen, Vrouwtje Meijer als 8e, Jeroen de Vos als 9e. En dan nou dus de Raderhoek. Ja, en de Raderhoek die gaat er dan omheen. Die kan de correct omheen scrabje. Wiels Emanuel dan omheen gaat. Ja, en daar zit dan, ik zei Rijn Jonker, Erik Jonker natuurlijk. Die zit dan krijgt Bob en die helpt hun dan ik nog weer eens de wien uit de zeilen wij. Ja, en dan eerste maar. Ja, die maakt dan even een ouwaartje, want er is geen gotje om dan te zieken om de gong op te pikken. Daarachter zit de Grietje Ulbers. Dan hebben we Lemmers zit erachter. En dan is Willem Zwagen, die een valse start hier, zal dan achterom aansluiten. En als laatste om die Bob en wie ze tonnen heen gaan. Ja, je kent dit vaker nog, zei ze. Sjug dit echt even op televisie, mensen. Dan krijg je een prachtig beeld van. Wat we net op televisie sjuggen, maar wat ik hoe griezelig gezellig wezen, maar dat is in het Cambuurstadion bij Geert van Thun. Geert, ik heb een heel soort vrienden en kunde van mij die zeiden, nou, we kunnen wel even de BN even naar Cambuurta. Hoe druk is het daar eigenlijk? En toen bleef het stil. Ja. Dan is het verst heel gezellig, maar dan jaren wij daar nou op dit staat even niks van. Je bent een Koos Wieling, want die is weer bij een oor Fries Top evenementen bezig.
bij een sport, een Frieske sport, wat voor prachtige beelden zwargen die wij echt net op televisie zeggen. Maar je kan je er van alles bij voorstellen. 4 Leppenkoos in Driels, hè? Ja, de 5e wedstrijd van de nationale competitie. De finale, ken je zeggen. Want we begonnen in Jaarsveld, Doe-Burgum, Vlist, Vriendenwiek het Harderskip. En nu de finale hier op de Skansen van Driels. En de spanning zit dan boven zelf in die trijklassen. Want wat is de nationale competitie? Vliegen hier is dat u zet. En het is dit hier verder gegaan. Maar wat aanpassingen. De bende ziet er wat uit. Je leert 4 keer, 4 wedstrijden zitten in die competitie. En je mag 1 resultaat vallen litten. Nou ja, gewoon gaan net alles lept. Dus die hebben zelf de alhoek al te pakken. Maar de spanning zit er nog wel in. Je hoort maar er lekker lept worden. En dan kunnen we nou de tijd wel rekening. Want het meeste resultaat mag zelf skrast worden. 8 vrouwen, aantal uit Friesland en uit Holland. 8 junioren op de batten en 8 senioren. Ja, het is een dat er geweldig lept is in Boetenpost. Maar dat nieuwe nationale record en Fries record en persoonlijk record en skansrecord van Agen Hulder, 20,41 meter. Dat had ooit Jacco de Groot, tot de junior weer in 2006 in Linschoten lept. Dus het is een evenaring. Ze binnen nou beide de houder van het nationale record bij de junioren. Nou ja, dat zou wel wat. Juster en ik in datzelfde Boetenpost, Bart Helmholt, 21 meter zandje, ik een skansrecord. Dus de vorm met de leppen zit er wel. Dat mat vanzelf ik, want Takkenwieke in Weensum, dan is er graatvol op de bult daar in Weensum. Want dan hebben we het Fries kampioenschap. En dat is zo'n wedstrijd die het helemaal telt. Maar ja, dit telt ik. 4 leppen staat er ook. Deze week alweer 3 keer in actie. Want deze week hebben ze op het Hardenskip nou lept. Juster Jong is op de post. En nu de finale van de nationale competitie. Jouw betreien. Dan beginnen we weer in een prachtig, mooi, zinnig en een mooi windje op achtergrond. Driels. Nou, fantastisch. Nou, het zal direct lekker warm wezen in het Cambuurstadion. Kondig ik hem al even omgekeerd. Van Tuin is dit bij de Iepen Dai. Ja, het klinkt al goed, de muziek. Het valt nog weer wat voort. Geert, nou, ik hoop dat het de best. Ja, ik ben er wel, maar dat ik voortval, dat had alle gedachten te krijgen dat mijn zender helemaal dichtklapt in die mensenmassa. Dat wil zeggen, ik steen in de gracht. Ik stier in de gracht. Tussen een tribune in het veld in. En er staan al die creamkes. Het is een soort, wat wij vroeger in het jaar Disney-dagen neemden. Al die creamkes werd mensen van alles keerpje kennen. En de crème die het populairst is, dat is de crème met de merchandising plak vindt. Dus de shirtjes. Het is werkelijk net te leeuwen wat er aan shirtjes hier over het vanbank is. Dat gaat maar terug. Ik zit er nou al een paar uur om te zien. En dan die shirtjes, ja, die gaan als warme broodjes over het vanbank. En dan in de back-office, zal ik maar zeggen, in de onvier, de man die het heen en weer pendelt tussen het magazine in de crème is Tjamme Valk. Dit is net om te slepen, Tjamme, jong. Nee, dit is een gekke boel. Ik had veel verwacht, maar dat gaat wel heel ver in één keer. Dit is nou nooit zo. Ik heb dit nou nooit zo jongen als Joert eigenlijk. Nee, dat is echt een gekke boel. 12 uur stonden ze voor de deur en de nieuwe tenues die slaan verschrikkelijk aan. Ze vliegen naar binnen en ze staan in 4 rijen dik het eerste uur voor de kraan. Ja. Dus dat is, dan sta je met 5 man erachter, maar het is nog niet aan te slepen. Nee, maar hier niet hem genoeg? Voor de jeugdmaten hebben we nog wel tekort. Dus er zijn alweer naar je bestellingen geplaatst. Dus die komen over een paar weken weer binnen. Maar een goed teken. Ja, dat is absoluut een goed teken. En daardoor staan niks aan spendely tussen een magazine. Het lijkt je wel nu dragen, een zaak wat je van me lijkt. Ik heb 2 bekop. De anderen staan al plak achter de kraan. Maar ik moet steeds van magazine naar hier. Maar dat heeft natuurlijk niks. Het is alleen maar mooi voor de club. Ja, als je nou grote clubs had, dan staan er namen achterop. En dan zijn bepaalde namen populair. Ga je in dat hek? Nou, kijk, ze hebben de mogelijkheid om een eredivisie badge of een naam en nummer kiezen erop zetten laten. Er zit er een paar dagen leeftijd op, maar dat voor een kleine kostenvergoeding kunnen ze dat erbij doen. Ja. En die hebben toch wel een protte vraag naar je, of nemen mensen genoegen bij die shirts dat ze hier lezen? Tamelijk neutraal op de achterkant. Ze zijn nou op het moment al blij dat ze een hebben, denk ik. Dus, maar het gebeurt midden in het seizoen ook nog wel eens, hoor, dat ze met hun shirt komen en toch de naam er nog op zetten laten op nummer. Dus dat kan altijd. Ja, nou, geweldig. Ik zit hier net langer van het werk houden, want het zwitten bekop, ik kan het helpen, maar... Ik zet nog even deur. Alles voor het goede doel, hè? Alles voor het goede doel, sorry. Ja, Oké, Tjamme, dank u wel. Nou ja, zag je dat hier? Ik ren even het veld door. En dan zag ik bij de tribune langs. Daar werd niet correct alle selectiespelers zitten. Dat we de hele aparte routing. Dan moet het meestal achter de Zuidtribune langs. Dan willen ze toch een tent scoot. En dan mooien ze in een lange riegen de tribune op. En daar zitten dan die spelers te signeren. Nou zag ik ondertussen al een
hele protte spelers daar net mee zitten. Die staan nou hier een beetje aan de kant. Om nog wat links en rechts, wat wilde, ongeorganiseerde handtekeningen uit te delen. En op de foto's te gaan. Het ging gewoon net langer worden. Want de spelers van Cambuur, die moeten eigenlijk van Jalbe trein wandelwijze. Maar de tarriering op de wedstrijd, die dadelijk spelen we zal om Jalbe 4 en Emmen. Nou, ik kan daar nou even zo gauw net bij komen. Ik keer wel eventjes naar Erik Bakker. Even Jerre, hier van de spelers. Ja, die willen nou zo stadig al een maand om voor te gaan. Ja, dit is echt in de werk. Ik ren er maar even achterom. Dit is het wilde werk, Erik, geloof ik, hè? Sorry? Dit is het wilde werk, je zit niet meer in de rij. Nee, het is drukte, maar het is alleen maar mooi. Ja, oké, maar jullie moeten zo langzamerhand met de voorbereiding bezig, denk ik. Ja, klopt. We moeten even wat eten natuurlijk voor die wedstrijd, want dat is ook wel belangrijk vandaag. En het is jammer voor sommigen hier, maar we moeten nu echt gaan eten. Ja, nee, ik snap het. Nou, ik ga je ook niet langer ophouden. Nee, nou, dat is inderdaad sneu voor sommigen. Ik denk sneu voor een heel protte, want ik ben iets gek even achter die tribune langs doen. En daar is die echt een hele lange riege. Ja, en die krijgen net meer de handtekeningen die ze graag willen. Dat is heel leuk om te zien. Dan komen ze met ballen, ze komen met shirts aan, ze komen met boekjes aan. En dan moet er soms toch in spelen waar jouw handtekening zet worden. Ja, en dan gaat dat enorm op zelfs. En nou zullen er toch mensen teleursteld hier in het stadion om die net die handtekening krijgen hebben die ze graag willen. Er staan nog wel 3 mensen van Cambuur om die spelers in. Ze zeggen, mij komen. Want je mat eten, je mat er dadelijk zeker nog een fatsoenlijke prestatie leveren. Nou ja, is de druk hier... meer dan behoorlijk in het Cambuurstadion. De temperaturen zijn heeg, het is warm. Eten en drinken geen gebrek, dus dat komt al heel goed. En dus kunnen we zeggen dat de Ipendij van Cambuur ontnouwt een uitermate sfeervolle en mooi verloop had, zou ik even wel zeggen. Ja, dat is zo mooi van Friesland. En dan ga je dat voetbal in het Ipendij van Cambuur in Ljouwert. Er wordt zield, er wordt lept. En dan ben ik nog hinders aan het springen in Ries. Henk Dijkstra, de ben kampioen daar vallen, of net? Fjouwer en ik sta naast een van die fjouwerkampioen. En dat is in dit geval net in het springen, maar het gaat over turen. En het Nederlands kampioenschap Friesk-Hinders rieden voor het eerst terug Vrolje. En ik denk dat dit de jongste kampioen in de historie is, Gerberg Elgesma van Weidem. Want daar hebben we het dan over. Nou, even een eerste reactie op zijn kampioenschap. Hoe heeft dat beleefd? Ja, echt helemaal geweldig natuurlijk. Dit is voor mij mijn eerste nationale titel. En dat brood wordt er meer, maar ik zie ze. Nou, dan maken we toch even, denk ik, naar het verliezen. Door hast dit seizoen al nadrukkelijk aan het dik timmeren, kun je wel zeggen. Hoe ben je eigenlijk in die Hindsport gekomen? Ik ben bij mijn oom en tante op stal te werken kwam. En ik ren inmiddels al ongeveer 10 jaar mooi. En voor dit jaar voor het eerst echt serieus met de Friese Hinders mee te turen. En dat gaat geweldig. Ja, want die stal was toch dan op dit stuit voor Riest, stalbouwman uit Nijveen. Die pakt je het net al in het kampioenschap terug, dat ben helst. Maar ik nog eens een keer de baas zelf, Suzanne Bouwman-Wendt, die pakt je het kampioenschap regionaal categorie Noord. Ja, ik dat nog, ja. Echt een succesvolle dag voor de stal, ja. Ja, maar hij is toch een verklaring voor bij die successen bijkomen. Dat komt net samen, want je bent nou rond de Tiege in Norg, ik al dubbelspronkampioen. Ja, dat klopt. We hadden Hinders op het moment super in vorm. En dat werpt gelukkig zijn vrucht nou. Dus de Hinders dienen het al hartstikke goed de laatste concoursen. Maar ja, op het kampioenschap zelf moet het natuurlijk nog al even gebeuren. En dat is nou lukt. Dus hartstikke mooi. Nou zitten we in een hele drukke periode. Norg, Ries, Joet, Menje op meer, Waasje, Boeten, Post. Hoe hou je die Hinders dan een beetje fris? Komt er dan van trainen naar wat te lanen tussenin? Of is het gewoon een pure kwestie van op rust en op de wedstrijd daar weer pieken? Ja, nou, de komende dagen is het inderdaad wel een beetje thuis rust en op de wedstrijddagen pieken. Ze krijgen wel wat vrije beweging, dat ze wel de spierpinnen wat kwijtkennis is, maar het is goed koelen, dat ze goed eten krijgen en water drinken en zorgen dat de Hinders het zo goed mogelijk hebben in de drukke tijd. Nou hebben we hier een primeur in die zin, dat zei ik vanmiddag al even. Doe voor mijn stuurder helaas even uit, maar ik hier op een bepaald stuit van de maand het idee, ik ben hier in Portugal, mooi wit strand. De piste die is hier, daar is een primeur dan in het noorden, dat is nou een zandpiste. Een Achterberg, Boeim nemen ze dat mij een duur, want ik denk dat er wel 50.000, 60.000 euro kost had. Hoe zijn de reacties van je als gebruikers van die nieuwe piste? Hoe zou je hem dat je aan?
Nou, het riet hartstikke mooi, mag ik zeggen. De baan is heel mooi vlak en dat riet mooi in chase heel fijn. De hinders moeten er al even om wennen, heb ik het idee. Maar dat, ze rennen normaal eigenlijk heel vaak op gas. Dus ja, dat is voor hun even oors. Dat is zo'n veel oors om voor hun. Daar hebben ze wel even om wennen moeten. Maar ik denk dat ze uiteindelijk de goede hinders, die stonden nog steeds bovenaan. Dus... Ja, het is net zwitter voor de hinders op zichzelf. Nou, een heel iets beetje. Ik kon het wel wat merken onthinden dat het iets zwitter wie als normaal op gas. Maar nou, daar weer wel goed mee om te gaan. Nou, dan hebben we zo'n hechtepunt, Joert. Wat voor doelen heeft u nog voor de rest van het seizoen? Ja, dat doen we voor de rest van het seizoen. Nou, er is nog één finale die ik rieden maak dit seizoen. De Provincie Frieslandprijs. Het zou hartstikke mooi wezen als we daar ik bovendien mooi doen kennen. Nou, de finale van Belibbe wie Warken baatsen we dat even nou en hebben het er dan weer even over. Dank u wel. Alsjeblieft. Simpel en ondenkbaar, alleen maar nooit los van elkaar. Op grote hoogte, dieper dan de droom, waar jij mijn zinnen roofde, is volmaakte liefde gewoon. Voor eens en altijd, van nu naar ooit, waar je ook gaat, ik verlaat je nooit. Waar geen dag te lang lijkt, waar het licht blijft voor eens en voor altijd. Wij de mensen, levend in één ziel, denkend en ondeelbaar, op zoek maar nooit ver van elkaar. Ohne hartstocht, bevend toen ik viel, voor je warme lichaam. Nu leef ik en spreek in je naam. Voor eens en altijd, van nu naar ooit, waar je ook gaat, ik verlaat je nooit. Waar geen dag te lang lijkt, waar het licht blijft voor eens en voor altijd. Voor eens en voor altijd. Voor eens en altijd. Voor eens en voor altijd. Voor eens en altijd. Voor eens en altijd de 3 J's. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Alle dagen in Simmer in Friesland doen wij dit speeltje, het crypto-paspoort. Wij jou een cryptische omschrijving van een vakantiebestemming. En aan jou de taak om te rieden wat dat dan is. En als je denkt dat je het antwoord weet, dan kun je dat mailen naar pas@omroepfriesland.nl of stuur een sms naar 06 20 94 Dit is de opgifte van Joert. Dit grutteplak in dit hele grutteloon is echt een heel liets plakje in onze lietse heitelon.
Ja, ik wie zelfs eerst een beetje dat ik dacht, wat verloren is het nou qua muziek? Maar ik zorg dat er toch wel heel veel mensen die zitten aardig op het goede spoor, hè? Ja, we krijgen al een soort goede oplossingen binnen. Maar die van jou, die kinderen ik altijd bij, hè? Als we om jou verfjouwen, dan hebben we 2 kandidaten aan de telefoon. En daardoor we dan de paspoortcontrole mooi. Dat betekent dat we 2 mensen verschillende vragen voorlezen. En waar de meeste punten had, die wint dan. En de prijs, dat is zelfs dat weet je, zo'n prachtig peer Simmer in Friesland slipper. Ja, die ben wel leuk, ja, trouwens. Die slipper, je. Maar ik zeg dat we qua maten gaat het maar tot het 44. Wist je wat het niet maat is? Nou, vertel eens. Haast zo'n 40. Dus ik ken het iets mooi dan. Ja, we kennen wel niet rennen, maar dan sleept er nog een stuk hak of zo ergens achter. Ja, nou ja. Net, hè. Nee, dat is altijd cadeau, Jan. Ja, het is wel een leuk cadeautje. Ja, leuk plan. Ja, zullen we nog een keer doen? Ja, kom maar op. Nog een keer. Dit grutteplak in dit hele grutteloon is echt een heel liets plakje in onze lietse heiteloon. Nou, je weet het, kom op, stuur eventjes een goed antwoord. Dat kan dus naar de sms, maar dat kan ik even via de mail. Het krijgt zo. We gaan gauw weer naar Hiltenta, want de zielerij is prachtig daar. Jalt, vertel eens, hoe zit het ervoor? Ja, beeld Sibo Siesling, maar de strijdbus strakjes haast om naar je keuzebedje komen. Dat de vakkerhuis zo de meter lijnze. Wie het onderhelling van onderwijs tonnen op mij in het cruiserrek. Lijn ze voor. Jelle Talsma die deed een onval op die. En toen gong ik Tony Brundel mij in die draai. En doe de strijdber ik in diezelfde draai. Waar die slag er ook maken wie Arend Wester de boel van Gediek. En die liet het dan nou ik vat te lezen. En vrouwtje Meijer. Die in diezelfde lijn als Arend Wester de Boer voer. Die sluit daardoor ik dadelijk biedt deze kopgroep van Traaien aan. Maar dan liet het dat Arend Wester de koppositie oenom had van Sibo Siesling van de Strijdber. Nou, dat maak ik nog zien. Ik vind het altijd moeilijk te zien, Jan. Maar dat is dus echt zo van... omdat ze dus aan hele... Ja, de oren kant uit gaan. Het is echt zo'n cruiseraak. Want even zien, want toch hier zo de eerste 4 van ongeveer non. Het 5e luidt denk ik dan zeker Heerschap nog, hè. Daarachter Walter de Vries, Klaas Peres, Jeroen de Vos, Michiel Kalsbeek, Marijn Alsthoorn, maar de Emanuel. Ik een debutant, kwam als 11e, krijgt om de onderste tonnen heen. Erik Jonker, Gele Tadema, Willem Zwaga en Robert de Jong. Die krijgt even een extra rondje draait om de tonnen. Ik denk waarschijnlijk dat hij hem even rekken heeft of zo. Kon me net goed zien, maar dat lijkt mij de enige mogelijkheid. En het is dus super spannend daarvoor in waar dadelijk bij die boppenste tonnen nou als eerste aankomt. Ja, dat is de vraag. Dat wacht je wel. Ondertussen komen er al hier berichtjes binnen via Twitter. Ik want weer serieus. En Hans Christ die schreeuwt de politie. Helikopter stuurt de boordjes van het Gooi maar. Vanwege het neetwaar wat er komt er. Oh. Nou, ik hoop toch echt dat het wat goed komt op IJsselmaar. Ik ben net helemaal... ik weet hoeveel kilometer ertussen zit. Kijk nog net zo zien. En verder, ja, naar mijn schatje die aan het scootjeszulen is, aan het kijken. Go, jonge Jasper. Nienke Druijten, die stuurt daar. En ze kunnen nog volle meer berichtjes komen. Want ja, die mensen kunnen wel wat de ontmoediging gebroeken. Ja, dan zou het in gewoon ek. Hoi. Nou, hoi, zeg ik in Kensington. The Streets, een prachtige plaat die deze simmer uitkwam is. Luister maar even, heel mooi.
Streets van Kensington. Hoe gaat het met 4 leppen in Drils, Koos Wieling? Nou, we zijn los. De eerste afstander hebben we opschreven, 18 meter 30. De vierde afstander nota van Rian Baas op de Grutte Scons, dus een seniorenbatter. Dat is een Hollander van Oudewater. Maar vanzelf zit de top van het klassement, die komt nog in actie. Arne Galema, daarna Jacco de Groot en Bart Helmholt. Want die treien, die staan op deze drie plakken in de nationale competitie. Het leppen is wat onder de regenkant, want je meer wel een geweldige plons. Dat is Jessica Snoek, die gaat er. Nou, we hadden al een weersprong van Liesbeth de Wit en van Carina den Hertog. Al een Hollandse vrouw. Had te krijgen maar de wind die wat skiën achter de batten stiert. En het waait toch vrij redelijk. Nou, dat is wat goed zien, mooi. Voor het leppen wat minder mooi. En dus moet je daar eerst even leren me om te gaan. En dan krijgen we eens een klaskenauta bij de vrouw. Die stiert tweede in het tussenklassement van die nationale competitie. Achter die twee Hollandse toppers, Wendy Helmers en Dimphy Verrooyen. We krijgen ik zien dat Age Hulder oer het wettergong, 16 meter 71. Nou, dat houdt dan net over vanzelf. Als je weet dat er juist dat Nije geweldige record zette, 20 meter 41, dat iedereen boet en post. Maar het betekent gewoon dat we los binnen. En dat de toppers vanzelf strijden om de ere en om de nationale competitie. En het spulriegelboekje jouwt aan van ze leppen al 5 keer, die leppers. En de beste treien moet je nog een extra finale sprongmaatje. Dus 2 uurtjes leppen hier, dan weten we waar die nationale competitie won had. Ja, de oeren goed oeren denk ik, dan weten we waar de eerste winnaar is van de IFK's. Als het waar, een beetje goed bloot vanzelfs. Krijg jij we dat de Arend Wester de Boer en vrouwtje Meijer een mooi slagje maken. Vrouwtje Meijer, de jinnige vrouw nevens mij onder het helm houdt. Hoe gaat het nou, denk je? Nou, dat lijkt het zeker zat te wijzen, want Arend Wester de Boer lijkt nog wel een beetje onder de strijdber. Maar hier zien die krijgen een stuurboord al van Harendel. Ze is nu allebei de bakboord. En dan lijkt de strijdber lijkt wel wat heger, maar dan lijkt Arend Wester de Boer lijkt toch een neuslengte voor. Ja, en dan kon Jelle Talsma van Watten en Tony Brundel van de gast, maar die kon dat slagje tonnen net berennen om bakboord die ton onderin. Dus die gaan dan een liedste stuurboord slagje omheen maken. En dan heel dol je heug uit. Die die slagen ik al maken had, is de oude regerend kampioen van Flintier, Sekke Heerskop. Die werd die stuurbootslag naar die Bobbenwinse tonnen maken. Maar ja, dan moet er Savisa, Arend Wester de Boer en de strijdber voor gaan letten, want die is een bakboord. Maar dan zit daar grip een gatje vallen, werd hier dan stuurboot en dan hup Trodewien, bakboord ronde die tonnen. Maar kennen Arend Wester de Boer en de strijdber kennen die Bobbenwinse tonnen al onderin. Dan liep het dat zuiver, haast dan net te wijzen. En dan zien we nou ik dat vrouwtje Meijer, dat ik gewoon stuurboord van Tony Brundel en Jelle Talsma van Watten gewoon de Fabie hield en dan haar slagje stuurboord uitmaken en dan zal die dadelijk ik bakboord naar die tonnen rennen. En dan draait nou Arend Wester de Boer voor Sekke Heerskopdel. De strijdber draait ik volgen dadelijk en die beziekt nog misschien mijn opzetterke de Bobbenwinse tonnen te helien. Nou, dat wordt dreig. En dan valt de vakfout. Want dan draaien de totaal Trodewien heen. En dan had nou ik Sibo Siesling het helmhout er dwaas achter. Want dan is Arend Wester de Boer daar. En die zei van ja, ik wil een beetje ruimte van die tonnen hebben. En dan kan er daar ik gewoon dat gaat invallen. Want dan moet uiteindelijk Sibo Siesling de gong oppikken. Om nou die tonnen te ronden. En dan draait natuurlijk Sekke Heerskop alweer uw bakboord vol vat. En dan zal die heuswaarschijnlijk het tweede plakje, omdat Sibo hem krijgt net onderin de koer, zal die er maar gang over en Stevenie. En dan moet zelfs Arend Wester de Boer de gong oppikken, wil Sekke Heerskop hem dus al had. En dan wordt het nog misschien wel weer krap van de strijdber, want die komt je nou stil bij dat tonnetje te lezen. Ja, en weer weten, Jong Meijer de tonnen net rijdt je, want dan maakt jonge rondje meidje. En dan sluit voort daar achterom. Nou, vrouwtje Meijer. En die komt dan voort deun op de kont van de strijdber. Die niet krijgt nog in je lei. Maar die zal dan nou het tweede plak om de Bobbenwinse tonnen heen gaan. Maar vrouwtje Meijer komt er mee gang aan een zakkenbalje. En dan kan Tony Brundel de tonnen ik nog net onrennen. En dan zal die ik al iets opzitterken dwaan maken. En dat zal hetzelfde. Scoor ik best wel eens Jilde van Jelle Talsma. At a place and the name was Dublin City. It's running through my mind, cause damn it was so pretty. And I hope that it won't stay this way. Exactly, and it's stupid, that's what other people find. And don't look further than the outset for the end, and they are blind. Oh, I think about it every day. I
still have to disentwine. And all the things I've seen, all the places I've been. Oh, I know I won't leave it behind. Dublin is the city where girls are so pretty, where stories will be told. No one before and I know it's on my mind. Some point in the time, it was after a few pints, and it came up in my mind to do everything I like. And I want time to make rewound. There was magic in the air, and I hope that it's still there. Cause after all these years, I can find it anywhere. But I know it's on my mind. And after all this time, I still have to disentwine. And all the things I've seen, all the places I've been. And I know I won't leave it behind. Oh, Dublin is the city where girls are so pretty, where stories will be told. And no one will be bored, and I know it's on my mind. Oh, Dublin is the city where girls are so pretty, where stories will be told. And no one will be bored, and I know it's on my mind. Yellow House 21 weer dat My Dublin City. Zien er een beskieren hitje bij in elk van muziek op de radio. Maar dat noemen Dublin City vliegen hier. Het rint staat er gewoon naar het rijden. We sokkenbal. Ik vind dat zo'n prachtig woord geld neemt. Dat krijgt sokkenbalje naar de reclame en het nijs van trijhoren. Daarna ben we de vanzelfs weer met Simmer in Friesland. Maar scootjes hier om 4 liepen hies de sport. Die hier bij Cambuur de finale van het crypto paspoort. Ik raad je er van achter de post. Dan soort hebben wij te dwan de komende oren nog in dit programma Simmer in Friesland. Jokie mooi praten via de Twitter. Simmervjetjen is dan het adres. Hashtag Simmervjetjen. Voor alle tweets die je kwiet willen. En bleef dus bij u. En had je de dita en een televisie, zoek ik even naar die prachtige beelden van die zal maar bij hielpen. Want hij wordt er een streetlever hier. Bij dat scootjezion van de IFKS. Graag gewoon dadelijk naar het rijden bij Simmer in Friesland. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Tijd besparen op onderhoud van uw gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Kom nou naar de home-romming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alpries met kwartings die te opbrengen kunnen op maar liefst 68%.
Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hij. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze tierenzinnige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Check op wiersmatenten.nl. De opbroming van Lippenwonen is weer een feit. No toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vliegerkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword mat wordt. Nou met kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Het roze van de wien. Varren, maar een broes van de kop. Van scootjevaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier nog meer dagen. Recreatiepark, wetensport en partycentrum De Kuilart in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilart, dat alles mogelijk is. Meer informatie? groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilart in Koudem. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootjesielen. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stikje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermerk. Bakboord! Voor een pensioen van Haima en Hilkema. Ajo, lekker zijn. Bennerie de boer, goed en het joer. Omroep Friesland. 92.2 FM. 3 uur, Anouk Thijssen met het NOS-journaal. De Nederlandse regering stelt €750.000 beschikbaar voor noodhulp aan de inwoners van de Gaza-strook. Het geld gaat naar het Rode Kruis, net als vorige week. Toen gaf Nederland al €500.000 aan de medische hulporganisatie die gewonden verzorgt in het gebied. Volgens minister Ploemen voor ontwikkelingssamenwerking lijdt de bevolking in de Gazastrook zwaar onder het oorlogsgeweld tussen Israël en Hamas. In de buurt van de plaats waar een Nederlands team onderzoek doet naar de vliegramp in Oost-Oekraïne zijn inderdaad granaten ingeslagen, zegt een woordvoerder van het team. De onderzoeksmissie kwalificeerde de inslagen niet als directe bedreiging, omdat ze op enige afstand waren. Daarom gaat het onderzoeksteam door met de zoektocht naar menselijke resten en persoonlijke bezittingen. Het is niet duidelijk wie de granaten heeft afgevuurd. De pro-Russische separatisten ontkennen betrokkenheid en wijzen naar het Oekraïense leger. Het Solarfestival in Roermond is vanmiddag korte tijd stilgelegd vanwege hevige buien. Rond 2 uur liet de organisatie de DJ's stoppen. Bezoekers moesten wegblijven bij een hoge stellage in het midden van het festivalterrein. Een grote tent waar mensen onder schuilden was kapot gescheurd door de regen. Na een kwartier ging het feest weer door. De buien met onder meer hagel en onweer verplaatsen zich nu van Noord-Holland richting Noord-Limburg. De zwaarste buien worden vanavond in het noorden van het land verwacht. Cabaretier Joep van het Hek zegt dat de hoofdredactie van NRC Handelsblad hem steunt als hij stopt bij de krant. In zijn wekelijkse column dreigde de cabaretier vandaag met stoppen als de krant in handen komt van de Telegraaf Mediagroep. Hij zegt niet op dezelfde loonadministratie te willen staan als bijvoorbeeld Evert Santegoeds. NRC-hoofdredacteur Van der Meers wil vanwege een vakantie niet ingaan op de column van het Hek. Wel laat hij via Twitter weten dat hij contact heeft gehad met de cabaretier. Het weer, vanuit het zuiden trekken buien met kans op onweer en windstoten tot 80 km per uur naar het noorden van het land. Voor de buien uit is er ook nog ruimte voor de zon. Met 25 tot 29 graden is het zomers warm. Dit was het NOS-journaal.
Frieskenijs bij Omroep Friesland. De oorbaande replica van het VOC-schip Prins Willem is sloopt. Er waren net genoeg partijen om yield bij te krijgen voor renovatie. De kosten daarvan waren de roest op 10 miljoen euro. Het schip zou in de Hazer Willemshaven komen te lezen en daar een waddenbelevingscentrum worden, met werkleerprojecten. Het schip baande in 2009 volslijn een aantal kwartsluiting. In april is het schip op les van de gemeente uit de haven van Haaswaai sleept. De Prins Willem is bij skipsloperij RDM in Kampen sloopt. Uitkeringsinstantie UWV weigert de dwongen ontslagen bij zwaargroep Aliade op het Jereveen. Het gaat om het schrassen van 200 banen en dan gaat het om 160 mensen. Nevens Aliade binnen ontslagen nedig omdat er een forse delgong aan inkomsten verwacht wordt. Het UWV moet vergunning verlenen voor de dwongen ontslagen, mag je er op dit stuit de noodzaak net van in. Aliade oorlijdt Nijenwieken, maar de vakboen hoe het nog verder mat. De politie had 21 mensen opgepakt in de eerste nacht van de Snitswieken. De meeste arrestaties wienen voor mislediging, drugsbezit, verstoring van de Iepenbieren water en het net hebben van een identiteitsbewijs. Verder binnen boetes uitdeeld voor wildpissen. En hier skipper hier te volle dronken. Verschillende skippers ben waarschuwen omdat ze de muziek te lood hienen. Een man uit Greens had onjef te dienen van mishandeling. Hij is op de hooiblokstritten onvallen, toch een piemaalje en pifraalje. En een snitser van 27 is maar verwoening van de hollen naar het ziekenhuis bracht. Hij wie in zijn huis vond dat een steen terug het ruitsmieten weer. De organisatie van de Snitsweek had van de Medicijn oude films over het evenement hoe langer on het Friesk Filmarchief. Het gaat onder andere om een film uit 1942. En dat is bijzonder, want er zijn net een heel soort beelden van de Snitsweek uit de oorlogstijd. Verder bezitten na je onwees uit beelden uit de jaren 50 en draaien reportages die het eer voor de Wraad omroep maken binnen. De organisatie van de Snitsweek hier de films al lang in bezit, maar wist net goed wat er maar gebeuren moest. Het Friesk Filmarchief is uit te schroeven met het nieuwe materiaal. Het is warm. De temperatuur lijkt om de 28 graden heen. De wind is zwak en komt uit zuidelijke richting. En dan van de middag ontstaan stevige rein- en tongerbuien. Morgen is het een droge dag maar een soort zinnen. En dan lijkt de temperatuur tussen de 22 en de 24 graden. Scootjeflits. Hoe ligt het met ziel op deze maar bij Hiel.J de Groot? Nou, Wiels, de loft die vettig boven staren wordt en tjuster er. Had wie soms een kikker nodig, zo lang is dat grote cruiserrekker in. En daar had Sibo Siesling natuurlijk de strijd verlenen van Arend Wester, de boer die de koppositie oornom had. En zeker heerskop, ik zeker de aanvalling daar gaat. En dat Michiel Kalsbeek het wedstrijdpark verlitten had jaren ophielpen omdat de voorstag dit beslag uit de meest bij knalde, trots de grote spanning die erop stiert. En dat ze even op naar meidje matten. Gelukkig is er helemaal niks bad, maar die moest het wedstrijdveld verletten. Altijd een strak gazon? Dat kan met een robotmaaier van de Boer Drachten. Een robotmaaier is geschikt voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Robotmaaiers van de Boer Drachten. Voor uw gemak, gemakkelijk geregeld. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort yield. Een groot part van onze enorme collecties binnen Allprijs met kwartingstiet opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Kijk voor alle merken robotmaaiers op deboerdrachten.nl. Het idee is dat Smilecore sterker best. Dat er iemand is als verder was. En het is mooi ook als Jost wat mogelijk is. En Smilecore om van een simmer te genieten. Om van alles te ondernemen. Smilecore sterker in Friesland. Rabobank. Bakboord! Voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Smilecore sterker. Rabobank. Sponsor van het concours Hippiek in Boetenpost. Met internet van Ziggo zit je goed. Want we hebben onze internetsnelheden weer verhoogd. Niet zo gek dus dat Ziggo door tweakers voor de 4e keer op rij is uitgeroepen tot beste internetprovider. Wil jij ook supergoed internet? Stap dan nu over op Ziggo. Ga naar ziggo.nl. Voor altijd verbonden. Ziggo. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Wiersma Tenten en Partyverhier, het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl.
Wat dan rookte net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootjesielen. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt zo'n heerlijk stukje molkwaterkoeken. Oh, molkwaterkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl. Want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Tolve boppenslagen in deze finale. Hoe is het mogelijk? Ja, dat is Keerts in Friesland. Snijn, 2 augustus, dameshaatklossenvrije formage, 10 uur, Huzum. En snijn 2 augustus, herenhaatklossenvrije formage, 12 uur, Wietmarsum. Dus, wees erbij. Snijn 2 augustus in Huzum en Wietmarsum. Zorg ik op knkb.nl. Hey, wintersporter. Een jachthaven dicht bij Hoers en rap naar de Ierselmaat naar de Nije Sloers. De Kuilaar is het perfecte stee voor Lietse en Gruttemoorten. Min waar, ontdekt zwembad en orenluxe faciliteiten binnen Vergees. Kuilaar.nl, Koudem. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken troch drukkerij van der Eems en AB Vakwerk. De coöperatieve kracht in vakmanschap. Ajo, lekker set. Verder wie de boer, goed en het joer. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de pensioendealers Hielkema en Haima. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seyens. De loften berinnen boppen Friesland. Maar de scootjes van de IFK's op die zomaar die knallen gewoon terug. In de tweede uur simmeren Friesland de finale van de zielerij der. En we zorgen ook bij het vierleppen in Driels, het concoursiepiek in Ries en de Ipendai van SC Cambuur. En we zien krijg hele donkere loften op de televisie van de zielerij. Jolte Jong en Aukje de Hoop, die ben daar. Is het nog wat veilig, jongen, op het wetter? Oh ja, nee, dat is het nog zeker wel. Maar ja, het kan zomaar gruttelucht uitgaan en dan wordt het hier minder waar. Want het komt zeker van Oost-Arem. komt een knap vettige lucht deze kant uitzetten. De Isel markeert het misschien ook nog een beetje op. Daarom zien we nog steeds terug. In nog een kruisrek. We hebben in een volledige baan. We hebben een draaihoek. En in die draaihoek gaan we lus maken. We hebben nou weer op bijgeven in een kruisrek om dan weer de draaihoek te doen. En zo zullen we dan een beetje vorderen in de tijd. Ik weet net wat de wedstrijdcommissie voor de rest doet, maar de aankondiging van het minder waar. Maar in elk geval, het is hier op stuit, is het nog steeds goed te doen. Een mooi koeltje. En in dat koeltje, ja, gebeurt er dan wat? Ja, wij zijn verwachten, gebeurt er wat. Want ik denk dat vrouwtje Meijer, liekt het heel goed te doen hier. Die lijkt wat heuger als zeker Heerskop wel een ietsje eind erachter. Maar die liekt het me dat hij heel goed op bij is naar die boppenwiense tonneta om dan de draaihoek weer in te gaan van de Olympische route. Van Zielen, je wij nooit 4 liepen Koos Wieling. Ja, hoe is het met de loft derde? En met het liepen vanzelfs? Ja, nou, het liepen gaat wel terug en die loft, die is ik wat beroen. Maar ik vind het wel noffelijk, want dan is de zolen warmte is wat voort. En de lepers, nou, die komen ook los. Want de eerste omloop weer alweer heel voorzichtig. Nu hebben we al een mooie 20 meter sprongen naar de Bransma. 20 meter 66. Hij gaat onder leiding. 20 meter 30 voor Tevens Hopma. Dat zijn de 2 toppers bij de senioren. Alleen het moet wel zijn dat Jacco de Groot en Bart Helmholt de tweede sprong nog maatje matten. Dus die komen ze dadelijk. Maar die 2066 die stiert dus voor het Nat Bransma bij de junioren op onderleiding Jan Teer de Nauta. Sontje 43. En bij de vrouwen is het Dimfie Verrooyen, de houdster van het Nederlands record. Maar 14,94. Daarachter 2 Friese vrouwen. Dat binnen Hiskegalen, maar maar 14,38. En Klaskenauta op Ruigen Thuisbatten, maar 14,37. Daar maar dan wat bij. Maar de 2066 van Nat Bransma, die stiert.
Dat is prachtig. Geert van Thun die zit voor u de hele dag al, of de hele middag al, bij het Cambuurstadion. En om 11:04 zal de wedstrijd wezen, de oefenwedstrijd in FC Emmen. Een prachtige speeltje, denk ik, daar. En is Emmen uitkeersen om even lekker een pik goals te maken, zien, Tinks Geert? Nee, absoluut net. Want Emmen wie eigenlijk een noodgreep. De Cambuur wil graag een boeteloos de chinstander hebben. Dat is vrienden direct het geval. Dan hebben ze spelers in een Turkse ploeg. Nou, San chinstander hier ze graag weghouden. Een beetje chinstander van formaat. Zodat er toch ook weer wat weerstand komt. Maar dat blijkt er net mogelijk om een boeteloze club hier te krijgen. En dan moet je op een bepaald moment een beslissing nemen. En dan voel de keuze op Emmen. Je zou zeggen kennen, Emmen is de tweede keus. Nou, maak het net uit. Een mooie Jupiler League club. Mooie noordelijke derby dadelijk. Dus daar hoeft er heel niks mis mee te wijzen. Maar voor het zover is, zullen de spelers van Cambuur en de ster van Cambuur gepresenteerd worden aan het publiek. Dat publiek had nou al hier de tribunes opzocht. Met name de H-tribune en de Noordtribune. En dan zal dadelijk, dat wie plan voor 4 voor draaien. Maar het rint hier uit. Spelers moesten nog eten. Die handtekeningen sessies rond nu. Dus het wordt alweer wat letter. En dan zullen die spelers en trainers die zullen op een spectaculaire manier dit stadion inkomen. Voor het stadion zit een enorme grote kraan. En die kraan die tilt die spelers oer de H-tribune heen het veld op. Dat zullen we eerst individueel. Maar jongen, de tijdsdruk die er nou op zit, zal het in groepjes gebeuren. Ik zie nou beweging op het veld verschijnen. Want Rijn de Vries, de speaker van Cambuur, die zal dat al hier verbaal begeleiden. En Rijn de Vries kennende, dan gebeurt dat op een manier die past bij Sinterklaas. Namelijk in dichtvorm. Ik hoop je hem daar dadelijk toch wat van mij, Jan. Voorlopig is het dus wachten op die spelerspresentatie.
Gimme Hope. Joanna wie dat van Eddie Grant uit 1988. De witte nummer 1 hit. Ja, die donkere loften der schrikken zijn je hielp er ook een beetje van, of net geld? Ik weet niet dat ze daar. Ik denk dat ze op een hielp me ben ik wat qua waarde onbelangrijk. Maar het is natuurlijk misschien een verstandige beslutting. Savisa natuurlijk altijd ik onjong wordt en wie shot ik on de loft. Wie shot ik on draaien van de wien. En daardoor in het draaien van de wien, wat ik niet schrikkelijk zei, Vrouwtje Meijer met de jonge Jasper die een heel mooi slagje. Maar uiteindelijk op kop, de oude kampioen van Vlietend, die is zeker Heerskop. En die hier dat misschien wel goed zien, omdat daar die smargelof van Starum ziet, wordt de wien in één keer volle zuidelijker. Ja, en als je dan een stuurboot slaagt, dan ga je er volle meetje in, naar die boppenwiese tonneta. En zeker die helm uit de orenhoeken wij. En er is besletten een finish in te lezen. Hier verder dikje bij Starum. Een roemskoortse finish. En daar stevend zeker nou natuurlijk met de Wildewietsing, een knaap van een schip. De kampioen van Vlintier, met gang op hou. En daar zit een peerscheepsblank tussen. Dan hebben we Vrouwtje Meijer. En wat een hele goede slag ik nadien had uiteindelijk. Ja, die let nog misschien even wel wat ouder dan. Is mij Arend Wester de Boer. Die is even een heel goed lei. Maar die lijkt nog op het derde plakje. Jelle Tolsmes, we hebben het hier rond. Die lijkt als vierde erachter. Dan Sibo Siesling. Die natuurlijk als eerste de beste ronding maken. Maar een beetje waaien moest. En wat opvalt is Gele Tarema. Die er ik even net bij lei. Vliegt hier op het derde plakje. Zak ik heel nog voort. Maar die doet ik een inhaalslag. Maar dat zal net meer volle aan. Want zeker Heerskop stoot gewoon mijn gang op die finishlijn nou. En daar is net iemand die hem bedriegen kan. Het is een mooie simmerdag. Kom dan hiezen wij de zeilen in top. En wij beginnen mooie skippen met erop. Op een wel, het oneindige wetter. De wind die wint is mooi, op het hiets van de dag. In het bed, het wordt stadig onwetter. In de verte is het mooi, en daar lissen wij on. Viel de wien en sjoch de blauwe lucht. Sjoch het wetterkloosje in een zinnerjacht. Ja, de wegenbloesje, sjoch de zeesabiet. Witte wien maar gooien en verjit de tijd. In de leiden van de rijden. Ja, Hermie Zwart, mooi terug de wien. Maar we even opbreken, want de wutfinish nou. Gjalt de Jong. Ja, nou, ik wie natuurlijk zeker Heerskop met volle gang. Dan de wien die helpt je nog steeds meer aan. Mijn gang, oer roemskoortse finish in, maar dat maakt niks uit. Aukje, doe best bij zeker de regerend kampioen van Vliet hier natuurlijk aan boord. Je wordt even Rob en Raasten, maar natuurlijk nog wel even opletten worden, want je ligt natuurlijk een hele soort skippen van anker. Maar ze binnen uit de schroeven vanzelfs. Godverdorie, wat ben je met de schroeven, jongens? Lok bezig. Ja, dankjewel. Geweldig, hè? Wij staan van de morgen op dik. Dan had je dit net verwachten. Nee, wij wisten het net, hè? Jij weer een just, jong, let. Ja, het weer, nou, betiet weer, hè? Oh ja, betiet. Melk is dit. Nee, je praat. En je zou naartoe, ik weet net hoe het eruit komt, maar... Nou, dat weer zei ja, want we hebben al wat verloren. En ja, we hebben net het gevoel dat we het al in de water hingen. Nee. En dat is begon mooi dat je een orenmeest hebt, hè? Een meest, omdat je zo'n wietse die in de C-klasse debuteert, jouw orenmeest krijgt. Ja, precies. Die moest meest hebben, die jongen. En ik denk, maar met domme kap nog die algemene oren en dezelfde naaien, maar de hele zaak bij mij in de war. Ja, want dan betekent dat alles daar weer op opgepast worden maat, op afstemd worden maat, hè? Ja, alles moet we zijn plak vinden en Boyd was toch ooit even stoeren. Boyd Kramer, adviseur, neemt het even oer. Nou, dan hebben wij even... Ja, want je mag toch er wel bij hebben. Ja, maar dan hebben we een brakken, dat is helemaal de bedoeling, joh. Ja. Maar het voelde al om het spul er weer op kleer te krijgen, op die nijmeer. Ja, absoluut. En dat hebben we nog net helemaal van elkaar. Ik ben steeds zo'n ziekje. En dat is al wel lekker in. Skip weer iemand los. Het schip is nou momenteel, het is wat wreed, maar eruit. Ja, dat valt naar maar, dat al even te vinden. Nou. Maar we doen het best. Ja. Hier een nijtuur besteld, maar dat is dit net. Ja, natuurlijk, dat laat er bovenop, op valschip. Ja. Want? Nou ja, dat weer wat aan de linkerkant. En dan hebben we eigenlijk nooit bezield. Dus ja, wat mooi nou, hè? Daar zit een risico in. En dus al het andere spul er maar op.
Nou, het scheelt wel geweldig. Ja. Je kan als vijfde door voor de eerste keer om een bobbes te tonnen. Ja, ja. En doe daar gewoon mooi elke keer een plakje pakken. Ja, nou, die gingen we bij die benedenwinst, hè. Waarom de hartstoeraden wisten heen van de Windel. Maar vrouwtje, die ging hutje, hè, bliksem. Ja, mooi, hè? Wat verdorie, de vrouwen in optocht, man. Ja, girl power. Ja, we kunnen wel oppassen. Ik vind dat wel mooi, maar ik zeg. Ja, ik vind het machtig mooi. Ja, ik vind het prachtig. En ja, toen wien wij boeten skip, dus dat kost ik wel plakken. Maar toen ben we gelijk verder uit. Nou ja, dat weer de slag. Nou, machtig mooi, hè? Ja. Ja, dit is een goed begin. Ja, dat is geweldig. Ja. Ja, vriend die begon wat minder, toen waren we beter. Maar toen maar net opgekeerd is. Nee. Nou, dit is Ben, Lokwenske. Ja, dankjewel. Wil ze natuurlijk zeker heerskop, dan naar zijn volskip. Dat is vrouwtje mij natuurlijk als het ware eindige jaren op hielpen. Daarachter Arend Wester de Boer. Dan liep het misata dat het jelle tals met wie de Striedber en Tony Brundel. En wat er dan ik wel vrij vlot achter ons sluiten. Wie neffens mij, Gele Tarema. Dus die had in het laatste rek toch ik nog een heel eind weer inhellen. Olá, tá bem pequenininha, que se corpino tridinha, troi del cabo espiar, vamos se mãe caba soltar. Olá, tá bem pequenininha, que se corpino tridinha, troi del cabo espiar, vamos se mãe caba soltar. O que se viene fiscal, cabo está tinguiçar, vamos à literalidade, agora é só maternidade. O que se viene fiscal, cabo está tinguiçar, vamos à literalidade, agora é só maternidade. És menininha de hoje em dia, cada cinco e roubaria, pode fazer escoladeira, esta de mal na brincadeira. És menininha de hoje em dia, cada cinco e roubaria, pode fazer escoladeira, esta de mal na brincadeira. O que é simples e ele é pescar, cabo está tinguiçar, vamos à literalidade, agora é só maternidade. O que ele sinto e ele é que está, acabou está tinguiçar, vamos à literalidade, agora é só maternidade. Olá, tá bem pequenininha, se corpino tridinha, trau e del cabo espiar, vamos sem mãe caba soltar. Olá, tá bem pequenininha, se corpino tridinha, trau e del cabo espiar, vamos sem mãe caba soltar. O que se ele que está, cabo está tinguiçar, vamos à literalidade, agora é só maternidade. O que se ele que está, cabo está tinguiçar, vamos à literalidade, agora é só maternidade. És menininha de hoje em dia, cada cinto e covardia, pode fazer escoladeira, esta de mal na brincadeira. És menininha de hoje em dia, cada cinto e covardia, pode fazer escoladeira, esta de mal na brincadeira. O que ele sinto e ele é que chama, cabo está tinguiçar, vamos à literalidade, agora é só maternidade. O que ele sinto e ele que chama, cabo está tinguiçar, vamos à literalidade, agora é só maternidade. Simmerse klanken van Cesaria Evora Nutridinha. We beginnen naar de nummer 12 van deze wedstrijd. Het Vrouwtje Meijer. Aukje de Hoop, die is bij haar. Vrouwtje Meijer, Lokwenske, maar dit mooie tweede plak. Ja, dankjewel. Ja, oor een mooi begin sprutsen. Als debutant in A-klasse. Ja, dit hiek echt net tocht. We kwamen uit de start wel als 8e. Nou, ik denk, dat gaat best. Vond ik eigenlijk wel. En dan, ja, je schielde naar voren. En ik vond het fantastisch. En we hebben zelfs even een eerste lijn. Ja. Ja, dus het, ja, echt boven verwachting. Maar hoe wie is het van de start? Wie dit oors is oors? Of is het toch oors in de A-klas? Ja, de A-klas is sowieso oors. Dus ik heb me volle meer om elkaar weren.
Maar ik denk van, nou, ik probeer dat gewoon, zijn die man. Nou? Ja. Maar dat probeer ik. Ja. Ik ben van het één bang. Nou, dus we gaan ervoor. Ja. Maar hij zit er van tevoren en ik eenmaal niet met Manningen hoor. Nou jongens, dit is echt, het wordt telkens serieuzer. Nee, want dat weten we wel. Dat weten we al wel. Dat het in de A oors is als in de B en in de C. Dat is gewoon zo. Iedereen is hier op tijd op start. En elk foutje wordt direct afgestraft. Dat weet je. Nou, als bemanning ben er een peer bij die hebben wel in de A shield. Dus dat weet je wel. Dat oors is. Ja. Dan kom je met z'n 8 uur te start en ze staren gewoon Scarliem naar varen. Omdat je hem krijgt even een orenslag door die oren grutten farin. Ja, we hier maken hem weer boord aan boord bij de Heelwinse boei, wie dat volgens mij. Dus ja, dan heel mooi eerst, een best binnen skip. En dat hier we later mooi nog in. En ik weet niet eens, ik weet even net meer wie dat wie. Nou, dat wie onvoorstelbaar. Nou ja, dan ben Tony en Jelle Talsma, die doen een extra slag. Nou, maar zo'n die hebben. Ja. Nou, fantastisch. Ja, van die gerenommeerden dan. Die dan keerden mooi dogen en daar komt zo hoor. Ja, en daar komen wij hoor. Ja, net ik alleen nog natuurlijk. Hè. Het is wel mooi aan elkaar. Ja, viel staat ik, want die bemanning van nou, we het je het. Ja, absoluut. Hey. Ja. We hebben een zwaantje op het wetter. Ja, dat verneemst wel. Ja, absoluut. We doen echt alleen mooi aan elkaar. En we binnen het hele seizoen ben we aan het trainen en we wedstrijdjes mooi doen. En we doen echt mooi aan elkaar. Absoluut. Ja. Ik zie in Hoyt, zie je de hele tijd heen wegdraven. Ja. Is dat de verbindende man die je... Nou, die zit meer die shirts voorop, meer mooi. En maar de start zit hij wel bij achterop, want dat wil ik wel graag. Omdat het starten heel erg moeilijk is. En ja, dan moet ik toch wel wat ervaring erbij hebben. Ja, en dat hij shirt wel en eens het is wat. gewoon heel belangrijk. Het is heel ja, tuurlijk, de start is de hele wedstrijd. Eigenlijk. Maar ja, dus ik hier net toch dat wij van een achtste plakje naar een tweede plakje zullen zoeken. Dat ik net dacht. Nee, maar het wel even die... We het wel die in. Ja. Hartstikke idee. Oké, hey. En heel veel succes naar deze week. En deze is binnen, een tweede plakje. Zo is dat, dankjewel. Girl power daar in de IFK's. Ik vraag me af of dat wel eerder gebeurd is. Nou, die vraag die kan ik nog wel eens een keer stellen, Joert. Of er überhaupt dus een vrouw woon heeft, of twaalf. Ja. Het is toch wel spannend. Nou, even naar de manpower. Dat is Geert van Thun. Hij zit bij de presentatie van de selectie van SC Cambuur. Geert, er is nog altijd een kans dat de spelers nou presenteerd worden die het weer voortgaan. Of dat er na een bij komen. Ja. Hoe is dat daar? Ja, zo is het bij elke club. Eigenlijk wat je de elftal foto maakt op 1 september. Want de deadline is 21 augustus. Dan kan er nog getransfereerd worden. Is er misschien nog wel een mogelijkheid dat Mohamed El Makrini hier uiteindelijk maar een peerwedstrijd spelen. En dat hij dan toch nog naar een andere club verhuist. Omdat Zwolle mogelijkerwijs toch nog wat belangstelling voor hem hebben zal. Ja, en dat kan oorzaak ook nog vanzelf. Want Cambuur ziet het echt nog wel degelijk een aantal spelers. Maar even afwachten wat er dan vrijkomt bij de topclubs. Daar gaat het eigenlijk een beetje om. Ja, je hoeft geen grote kenner te wijzen om te weten dat er in het centrum van de verdediging toch nog eigenlijk een kanjer bij wat. Het blijft een linkspoort in het centrum van de verdediging. Dan zie ik het Cambuur ik nooit. Dat er nog snelheid komen wat op de vleugels. Dat is nog wat onderbezet. Ik daar zal nog wel wat in neerwurmen. Maar wanneer is dat? Dat is de vraag. Dat kind tot en met 21 augustus. Dus al die spelers die het hier voorstelt, weer in dat binnen ondertussen al een stikke tolvertredje. Die staan er in de middencirkel. Inclusief de technische staf, de medische staf, de mensen van de materiaalverzorging. Die staan daar al klaar. Die zijn al presenteerd. Een aantal van de nieuwe spelers binnen via dat bakje kwam. Nou, dan zul ik weer 2 spelers in dat bakje omleeg komen. En die maakt zelfs dan maar weer foto's. Ja, dat is prachtig. Ik denk dat het Daniel de Ridder is. En Meeleg. En die staan dan in dat bakje. Die bak die wordt oer de tribune tilt. En maakt het dan een hele mooie, safte landing hier op het kunstgrasveld van Cambuur. Dat gebeurt nou van Noors. En daar staan dan 12 spelers in. Inderdaad is het Daniel de Ridder. En ik denk dat het Dejan Meeleg is. Dat is de hierling die toekwam is van Ajax. Dat is een speler waar wel het nederige van verwachten wordt. Maar omdat het zegt dat het een echte hele snelle vleugelopvaller is. Nee, dat denk ik echt net. Ik zie in hem dan ik weer meer een middenvelder. En zo is Cambuur nog gewoon het prutsen en het griemen om die selectie klaar te krijgen. Nou, de Schiller Griff nog wel wat bij komen. Hopelijk dat er volle mee voortgaan. Maar hoe dan ook. Zij zijn nou echt
Frieslanden. Ja, de ridder en Melek even weer waarom. Want ik weet het aan dat mij krijg. Ik zal even de microfoon omheen geven. Dan kun je wat Rien. Ja, heeft de tegenstander pech. Hier is Dejan Meleg. En zo komen er wat Sinterklaas riemseltjes uit de microfoon van speaker Rijn de Vries. Dan pakken we even Daniel de Ridder mee. Hij is ook kopstuk van de RKC. Hij is nog net helemaal fit, dus speelde ik niet mee, maar Lustrie. Voetbal binnen- en buitenland komt het best tot zijn recht als linker- of rechterspits of op de teampositie. Kan uitgroeien tot publiekslieveling. Van hem krijgt iedere tegenstander ongetwijfeld de bibber. Het is Daniel de Ridder. Ja, dat is een sfeervol gebeurd. De H-tribune zit aan een nokta vol. De Noord-tribune is heel goed bezet. Hier werd echt Toes de meest nakomen. En zullen alle spelers gepresenteerd worden. Dat moet ook rap terug. Er moest wat tempo maken worden. Want om jou vieren, dat voetballen we dus echt. En dan zien we wat er van al die spelers in de basis beginnen. Voorlopig gaat de spelerspresentatie hier nog wel even terug. Van ja, we geven uit Driels Night 4 liepen. Koos Willing. Op het geweld benamen van de Hollandse lepers. Want jongen, wat hebben we twee fantastische sprongen jongen, van de man die het vrienden weekend de NWM, de nationale vierlipmanifestatie woon. En dan ga ik het door de grote man van Holland, Jaco de Groot. In zijn eerste sprong jongetje 84. Dat weer knap. Doe pakt er 21 meter 14. Dat weer een kansrecord. Want dat is die opname van Bart Helmholt met 2096. En dan in de tweede sprong, wat kreeg er de tijd om te klimmen. Hij kon die hele stok van 3 meter 24 die pols uitklimmen. Hij stier gewoon stil. En even mij hier het nog verder kennen. Als er net sabbatiet uitsprong weer. Het weer een spectaculair uitsprong van Jaco de Groot. En ja, dan wordt er meten, digitaal meten. 21 meter 24. Dat is het nieuwe kansrecord hier van Driels. Dus ik vier waar de vierste afstand van deze medionnota. Maar ja, Helm houdt maar vanzelf ook nog. En die wilde het net op hem zitten litten. Maar ja, die had al een weersprong en die had een 1842 achter zijn namen. Dus dat is dan net zo geweldig. Maar die 21-24. Het is trouwens een evenaring van zijn persoonlijk record van Jaco de Groot. Want zijn PR stier ik op 21-24. Een fantastische sprong. Bij de vrouwen ik een nice kansrecord van Dimfie Verrooyen. Die Hollandse kampioen 15 meter 94. Het stier op 15 meter 90 van Lisanne Hulder. Die dit seizoen net meer leeft. 15 94 dus. En de Friese vrouwen maar de Beleesjan. Want Wendy Helm is de nummer 2, maar 15-01. En Liesbeth de Wit, maar 14-99 de nummer 3. En dan bij de junioren de 18 meter en 1 centimeter van Jan Teerdenauta op zijn eigen thuisbatten is bij de junioren. En hij is nog maar een jongens leper zelf. Maar ja, die jongens lepen je net. Die goede jongens, die topjongens, die lepen bij de junioren. Nou, Jan Teerdenauta gaat onder leiding, stiet ik onder leiding in het klassement van de nationale competitie. Dus die doet hele goede zaken. 18 meter en 1 centimeter. Maar de sprong, de 2 sprongen van Jaco de Groot. Plaatsie 21 meter 14 en nog weer verder 21 meter 24. Van alle meesken in de hele vraag, is zo het zelfs
altijd alles lekker goed. En kan je? Nee, als twijfels, nee, nooit. En kan je? Met die geht alles, altijd alles van de wiel. En kan je? Alleen nog één van jezelf, veranderd door een blier. En kan je? Een bier kan je? Doe bist een kan je? Griets en Griezen, mooi kanjer. Niemand sting. Dan kun je een pap komen kopen. Long once you get going. I thought it was a little fish. Simmer in Friesland. Crypto paspoort. Ja, zou het om Jelve Fjouwen heen dan... ja, maatje, wij bekend waar mooi onder finale van die crypto-paspoort. En we hebben krek al eventjes litten wat de opjeft is. Ik denk dat het goed is om dat nog even één keer te doen. Tieten, wat vind je van de quizmaster is? Ik vind dat een heel goed idee. Ze hebben zien dat het slaagt. Ja, dat komt erop. Dit grutteplak in dit hele grutteloon is echt een heel liets plakje in onze lietsheid. Ja. Ja, en dan kwamen een paar zaken naar voren. En heel veel mensen hebben het goede antwoord verdiend. Maar ik zie het een beetje van Griekenland, dacht ik. Dat bouzouki muziek, maar dat weet net. Dat weet net. Nee. En dan kregen we ook nog een mail van Klaas Keizer. Want hij komt van het beeld. Hij zei, hoi alle metwerkers van Omroep Friesland. Ik dacht vandaag aan Napels. Want ik meende Italiaanse muziek te horen. Nou, dat is hem net. Goeie antwoord, dat moest op vertellen. Ja, of vregen we dat door een paar van de kandidaten? Ik weet nog net hoe we dat wouden. Laten we dat waar, maar dan zei ik al vast even dat die muziek in elk geval net Italiaans weer, maar Russische folkloristische muziek. Kalinka, volgens mij. Dat ooit naar Russische jongen was. Daar ga ik net op doen. Nee. Maar Rusland dus, en meer in het bijzonder. Ja, dat lieten we de meesten zeggen. We hebben twee finalisten voor de pascontrole onder de telefoon. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja, dit moet dan Gerard van der Beek wezen. Ja, dat klopt. Ja, jou hebben jouw insturing in. En ik zal even hier of Anneke Popmaal onder lijn hebben. Ja, Anneke is er ik. Ja, goeie. Want wat jou stuurde een mailtje en er ziet ik in de omschrijving nog dat het ook nog een plakje in Friesland weer. Wat is dat plakje dan? We luiden het dichtbij. Moskou bij Donkerbroek luidt het. En dan verklap je het al. Dat wie in Moskou. Nou, applaus. Ja, heel tegen wie het net, of vol? Dat vonden wij net, maar goed, ja, ja. Nee, en Van der Beek, je vond het echt net zo dreig, denk ik, hè? Nou, het weet eerst wat bij mij opkwam. En via de dingen uit de topografische online, dat weet eerst wat best. En wat zette jou nou op het spoor? De muziek meer of toch de omschrijving die erbij had? Nou, de muziek, dan moest ik voortaan niet eens raten, maar ik denk, nou, dat is rustig met de trojka. De boeter veert naar Omsk. Dat wordt hem wel. Ja. En dan kun je het nog... Je zal voor het net dan ook nog de trojenen komen. Nee. Nou, hartstikke maar, want mevrouw Popma, jij zei van in je mailtje, het is net heel erg populair. Dat concludeerden Tiet en ik al. Het is net een plakje wat je naar omrennen willen, denk ik. Nee, dat denk ik net. Nee, 30 kamer, daar had ik een beetje op dat plakje, ja. Dus die hint van mij, die had holpen? Die had holpen, nou, ja. Zullen we gewoon dat spultje spelen wat we het waren matten? Zullen we dat eens even doen? Ja. Je weet hoe het gaat misschien, hè? Wij stellen 3 vragen. Voor de eerste vraag krijg je 1 punt voor het goede antwoord. Voor de tweede vraag 2 punten voor het goede antwoord. En vraag 3 smiet 3 punten op. En aan het eind van de rit is een van de meest dat het goed is de winnaar. Mocht dat net zo wezen, dan hebben we spul. Dan hebben we nog een shootout vraag. Maar laten we eerst maar eens beginnen met vraag nummer 1. Een rivier terugkruist Moskou van noordwest naar zuidoost door een lengte van 80 kilometer. Hoe heet die rivier? Is dat A, de Oka? Is dat B, de Wolga? Of is dat C, de Moskva? Nou, dan hebben we even nog nooit denk ik in Gerard van der Beek. Jou mag je eerst je antwoord, Jan. Wat is het? Ja, dat is me hier niet meer bekend. In Heren klinkt dat B. B, jouw CCB, de Wolga. Ja. Okay. Nou, die hebben we noteerd. Anneke Popma, jou mag het zeggen. Wat denk jou dat het is? Nou, dan doen wij A. A.
Ja. Oké, nou Tieten. Ja, dat hij met allebei net goed, want het goede antwoord is C. De Moskva. De Moskva zat ze daar, zei ze, in Moskou. Dat is de rivier die er terug in gaat, terug Moskou heen. Wat kist er het goed uitspreken? Heeft er een keer west of zo? Nee, dat nog net. Dat zoek ik wel heel graag willen. Maar ik ga ooit heel lang Lines een paar colleges Russisch leren. Dus ja, echt weer. Ja. Toen ben we er gauw weer mee ophouden. Wat is betekent die? Nou, daar kom ik wel op. Spasiba. Dat is? Bedankt? Ja. Nou, je er zo? Hartstikke best. Vraag 277 Het Rode Plein is het centrale plein in Moskou. Maar waarom heet dat plein? Ja. Is dat A, vanwege het communisme, want rood is zelfs wel een kleur die erbij past? Of is dat B, vanwege de Russische namen van de stad die meerdere betekenissen had? Of is dat C, vanwege de rode kleur van de muren van het Kremlin? Nou, dan gaan we naar Van der Beek. Jan Uitzezen, wat denk jou dat het is? A, B of C? Die krijgt C, dan zult nog wel C rijden. Jouw C. Ja, wat? Nou ja, ik weet net al wat al eerst zei in die logica zit, je. Ja, maar dat is niet logica, hoor. Ja, dat is een goede logica. De BL4 elkaar met het leven. Anneke Poppen, wat denk je jou? Nou, ik ga maar voor A, voor het communisme. Jo, voor A. Ja. Nou, je had hem daar net, had ik het zo zeggen. Oh. Het goede antwoord is B. Het Russische wordt nog weer even. Krasnaya, dat betekent in het oude Russisch mooi en reed. En in het moderne Russisch betekent het alleen nog reed. En Sadwaande hiet dat Reedeplein. Nou dus Reedeplein. Krasnaya. Wist je wat ik altijd zei? Doe ik jonkje weer? Nee. Een week hier of 10. Een heel soort zou dus dan. Ja, dat zou ik een heel soort. Maar dan wie de topper op Jiddisch feestjes weer. Dan gooi ik in één keer glasnost, Ruud. Ja, of perestroika. Wie is een zwier onder ja, dat is onder indruk. Ja, wat is het alweer? Wat glasnost is? Dat wie verroring of zo? Iepenhiet en perestroika wie oren structuren. Zo wat. Stiert me vaag bij. Jongen, ja. ik weer super hip op Jiddisch feestjes. Ja. Gooi ik het in één keer uit. Oké, traaien. Vraag 3. Vladimir Poetin is vanzelfs een van de bekendste Russen. Jonker zijn werk als president van Rusland had er ook nog een hobby. Had er nog iets voor had. En onjem de vraag om u te vinden wat voor hobby dat is. Van der Beek en mevrouw Popma. Is dat A, yoga? Is dat B, judo? Of is dat C, karate? Er zit een antwoord, er zit dus een idee wat ik hier zit er net eens bij. Dat is toch dat hij op zo'n hinder riet? Ja, dat die hele stoere foto, machine. Bloot bovenlichaam. Ja, die zit er net bij. Yoga, judo of karate? Nou, je mag het zeggen. Van der Beek, zeg het maar. Nou, wat denkt? Ik geef even C. Jo, geef even C, die logica. Ik weet net hoe vier het je brain doet, hè? Nou, vrouw Popma, jou mag het zeggen. Je kan winnen. Als je deze goed hebt, heeft het nou goed. Nou, het is een gehad. Ik denk van B, karate. Jo, geef voor B, judo. B is judo en C is karate. Oh, dan geef ik voor B. Voor judo? Ja. Jo, geef voor judo? Ja. Dan heb ik goed nice voor jou. Ja. Ja. Applaus, hè? Het goede antwoord is judo. Poetin die judo't al zond dat er een lied jonkjes niet of zien, denk ik dat hij daar de blitz maar maken. En hij had ook een heel heeg niveau op het gebied van judo. Hij zult de zwarte bal wel hebben. Ja, een man om benauwd van te worden. Ja, ik ben zaal benauwd van hem. Ik al hier die heel mager en 50 kilo, dan wie ik al benauwd van. De man heeft mij wat te volle macht. Ja. Nou, vrouw Popma. Je wint een paar prachtige slippers. Nou, hartstikke mooi. Hij is al even goed pensioen. Heb je de televisie nou ook gewoon trouwens? Nee, want we zitten boeten. Ik ben ook even in de garage gegaan. Maar je hebt een griff al eventjes op de televisie zien, hè? Want die slippers die lezen ook die krokodil. We hebben het goed gezien, jongen. Ja. Nou, prachtig. En van ons show, we hadden de radio erbij, dus heerlijk. Ja. Dat je ook in een lekkere flip-flop en thuis en terug de tuin, want het bleut nog prachtig waar. En ze komen naar je tijd, maar het wel even in denk je, Freegie. Dat is de maat. Wat is jouw maat voeten? 38. 38, zoenen we die nog, hè? Denk het wel. Ons knipt er een stik af. Dat komt wel goed. Anders door je 41, dan had mijn dochter. Oh, oké. Komt heel goed. We regelen het. Ja, door 41 maar. Ja? 41, wij noteren dat. En ze komen naar je mevrouw Popma. Dank u wel voor het meedoen, allebei. En Anneke Popma, lok wenske, Mario Pries. Goed, bedankt. Doeg. Ja? Dag. Goed, doeg.
sexta-feira fui tentar me distrair. Chegando na balada toda linda eu te vi. Você no camarote e eu rodado no pedaço, caçando jeitinho de invadir o seu espaço. Não tenho grana, não tenho fama, não tenho carro, tô de carona. O meu cartão foi bloqueado e o meu limite tá estourado. Sou simples, mas eu te garanto, eu sei fazer lelele, lelele, lelele. Se eu te pegar, você vai ter lelele, lelele. Você jamais vai me esquecer. Lelele, lelele. Se eu te pegar, você vai ter lelele, lelele. Você jamais vai me esquecer. Em plena sexta-feira fui tentar me distrair. Chegando na balada toda linda eu te vi. Você no camarote e eu rodado no pedaço, caçando jeitinho de invadir o seu espaço. Não tenho grana, não tenho fama, não tenho carro, tô de carona. O meu cartão foi bloqueado e o meu limite tá estourado. Sou simples, mas eu te garanto, eu sei fazer lelele, lelele, lelele. Se eu te pegar, você vai ver lelele, lelele. Você jamais vai me esquecer. Lelele, lelele. Se eu te pegar, você vai ver lelele, lelele. Você jamais vai me esquecer. Lelele, lelele, lelele. Se eu te pegar, você vai ver lelele, lelele. Você jamais vai me esquecer. Lelele, lelele. Se eu te pegar, você vai ver lelele, lelele. Você jamais vai me esquecer. Johan Neto en Frederico mooi lelele. Het doet me heel erg denken aan dat plaatsje Vlienen. Hier, van Nossa en Ballada en die hele meuk. Enchilada. Ja, daar was er heel vrolijk van. Ja, zeker. Henk Dijkstra bij het concoursje Piek in Ries. Ik denk dat er wel weer wat prijzen woon binnen, of net? Ja. Kim Ginder, gewoon lekker terug. Nou, het is hier nog heel te droeg. Het begint hier trouwens wel heel erg te driegen. En wij vregen u zo, ik sta hier bij de vrachtwagen van Ule Haarsma, uit Tjerkwiet. Altijd wel droebloe heel aan het eind. Maar goed, je moet net grienen voor je slaan krijgen, dus dat zien we wel. Ule, even een eerste indruk over de hele dag. Tevreden? Ja, zeer tevreden. Nou, dan even naar de heertepunten uiteraard, want daar komen we net aan. Jeder van de media wie is toch kampioen met de fjouwerspan. De bovenlanders is ook dan maar even voor het gemaakt, want dan weten de meeste mensen dus wat toe giet. Nou, hier is het verwachten. Ik ging mezelf wel een beetje bij de favorieten, ja. Maar ja, dan moet je altijd houden, dat weet je natuurlijk nooit. Als de marine door de streng gaat, dan is het al gebeurd. En wanneer je springt, is het ook weer gebeurd. Want dat loopt heel dicht bij elkaar. En het rond voortreffelijk. En ik weer op voorterrein. Ik denk dat alles erin staat erin. Maar ik denk, nou, dan kom ik heel dicht in de buurt. Maar ja, het is altijd ouderwaarts. In de wedstrijd zelf, heeft dan ik nog kans of mogelijkheden om te zien wat de concurrentie doet? Of komt dat er net van? Nee, dat komt er net van. Want ik heb zat er ook met mezelf en maar heen staan. Om zich mooi door de wending waarin te letten. Want dat zit de jury ik nou. Maar dan je weer van hand verhoren en ze erin net tegelijk mooi in de wending mooi, ja, dan ben je er ik weer al. In 5 combinaties, dat is net altijd vol. Bij leidt tot een enig idee? Ja, het is zo moeilijk om een fjouwerspan te formeren. Die alle fjouwen bij elkaar rennen en ik zou rennen, maar dan zat ze in zijn fjouwerspan rennen maken. En wij zo'n niet maar een paar oren erbij. Wij zo'n Sunlight en Elburg erbij zetten. Maar ja, dan heb je een hengst erbij. Dan weet je nooit hoe dat rent. En als hij springt, dan springt er ik eventjes langer. Ik denk dan op het moment dat ze de beslissing nemen. Ik denk dat het dan krijgt misgiet. Ik denk, ik even safe. Ik nog in combinatie. Nou ja, het is misschien ook wel aardig voor de meeste thuis om dan even het verschil te gaan. In die zin dat, want Pierre Brieke waarom, winst ook de ereklasse met het waspan.
Kerst u dan ik uitlezen wat dan het verschil is tussen het rieden van een dwarspan of een fjouwerspan? Ja, een dwarspan is natuurlijk veel makkelijker dan een fjouwerspan. Een dwarspan, ja, dat moet je zien dat de rug te houden aan beide kanten. En een fjouwerspan, ja, dat moet je... krijg ik al zo, dat moet door de wending en de strengen moeten correct ietsje slap lezen. En ik in de wendingen moeten slap lezen. Dus we moeten net volle loeken die voorste hinden, want dat zijn de showhinders. En die orenhinders, die moeten eigenlijk het zware werk doen. En dat mooi elkaar, dat is de moeilijkheid ervan. Maar dat lukt me tot nog altijd aardig goed, moet ik zeggen. Nou, en dan nog even een oude sluit. Dan denk ik, wat vind je van de nieuwe piste? Want dat maak ik elk dit jaar riet ik even vrezen. Ja, ik vind het een geweldige baan hier. Je kan je altijd rieden. Ze zijn er hartstikke vol aan dienst. Ze hebben hem weer houden. Ze rollen hem elke keer. Hij riet hartstikke best. Nee, daar ben we zeer door tevreden. En nogmaals, je kan altijd rieden. Veruit het naar zijn volle. En die grote concoursen, echt die grote concoursen, die konden problemen mee krijgen. Dat ze zeiden van, dat heb ik per verlies in op meer. Dat de zafvallenwerter komt. Dat ze zo'n groot evenement helemaal aflossen moeten. En dat zul je eigenlijk nooit meer gebeuren. Dat is het grote voordeel van van zo'n bodem. Nou, het zijn natuurlijk tropendagen, want de zei het al, Tietje hebben nog gewoon. Nou hebben jullie het riesmandje, moest ik nou op meer nemen komen en waar je in Boetenbast? Jazeker, die hebben we al hier heen. En we hebben Tesla nou tussen in de hand. Nou, dan ben je er eens even uit. Ja. Bedankt in elk geval. Ja, bedankt. En dan per seconde, per minuut, mag zij zo, een minuut zelfs. Koos Willing, hoe lijkt het met jullie hebben in Driels? Nou, die 21-24 van Jouke de Groot is die het nog. Dat is nog altijd 4 voor de eerste. Mooi scoresrecord. 2060 is de beste afstand van Nat Brandsma. Die staat er maar 2 en 3 tevens op, maar 2030. Nou, Bart Helmholt is nou ontzet. Had de Pools druk maar ontzetten. Want ik de wiertsprong die Jouke de Groot correct maken. Het was zijn vierde sprong. Nou, die wie al spectaculair. Want ja, die man, die hoort alles mooi voor het spektakel. 21-24 is dus de afstand. Werd die oren haar al hier op stikken bieden. Benam en ik, Arne Galema. Het klassement in Friesland helemaal volsprongen. Maar al je dikke 20 meter sprongen. En hij was er graag. Want ja, een Peri Lienwater hier Nederlands kampioen. En nou bloedt er stiekje op 1864. En dat is de min. En dan baalt er. Want ja, dat klimmen van Arne Galema, dat is niet mis mooi. Alleen dan ga ik het vierste rap oer. Ja, en had je een sjoegen naar Jacco de Groot. Die kan heel kalm. Maar die grote klimslagen die stok uitklimmen. Omdat er mooi stil oorgiet. Nou, we zeggen dat Dimfie Verrooyen bij de vrouwen. 50-94 scoresrecord. De vierste afstand. Daar komt ze nou net aan ta. Maar ze gaat nog wel onder leiding. Var Wendy Helmes en var Lisbeth de Wit. 3 vrouwen dus uit Holland. En dan even bij de juniorenbatterien. Daar gaat nog altijd Jan Teer de Nout onder leiding. Maar 18-0-1. Op de tweede plak is Krekkam Ricardo Fay uit Haastrecht. Maar centimeter half. En op de derde plak de inwender van de Rielst Bobby Zwaagman. Maar centimeter en 4 centimeter. Ja, Koos Wieling, tegen dank. We jij die aanstaan graag weer, want dat belooft heel spannend te worden. Had ik Helmholt zijn beste beentje voorzet. Dat is helemaal geen Fries, maar dat is zijn stakken goed inzet. We binnen aan zijn weer. Dus mooi een heel soort spanning, sport en naaipeteren van het IFK's. Ondaanzet. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Waar had er nog door zwemmen in Zwembad Stiens? Ja! Maar waarom naar Stiens, mam? Zwembad Stiens is een feest voor de hele familie. Van Jim het verwarende boetebad van 28 graden en leuke attracties. Mem in bubbelbad en Heids mooi op het terras. Sportcentrumgreen.nl. Hey Jelle, heb jij zin om morgenavond te tennissen? Ik zou wel willen, maar dan ben ik nog op de zaak. De administratie. En Sjoerd, jij dan? Ja, tuurlijk man. Hartstikke leuk. Ik kan direct naar 5. Jij dan altijd op de tennissen? Tuurlijk. Hoe doe je dat? Voor slimme ondernemers met een 9-to-5 mentaliteit introduceert Van der Veen en Kromhout Boekhoud van Kromhout. De gemakkelijkste oplossing voor online boekhouden. Geen gedoe, altijd up-to-date en je houdt tijd over voor een potje tennis. Kijk snel op boekhoudvankromhout.com. Zwembad Stiens, het zwembad van een hele Dijkvoort. Sportcentrumgreen.nl. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort geld. Een groot pak van onze enorme collecties binnen Alprijs, maar kwartingstiet opbrengen kunnen, op maar liefst 68%. Wolle jou een mooie dijkvoet van joch naar €80. Hier is een sloep voor de noordelijke Alversterrentochtroute. Jo starten vanuit het hert. Bedaard. Even naar Dokkum, Bartelehiem, Blikveer, Bonkenveer. Ja, het is echt een heel mooi vaartocht. Zoek op sloepverhuur Noordfriesland.nl. Nu bij Dalstra Reizen. All-inclusive busreizen naar Duitsland, Spanje of Tsjechië. 8 dagen Tsjechië al voor €499. Bij Dalstra Reizen, dan je het beste uit de bus.
Oh, Jo gaat de klus binnen, staat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boetenpost en Jervin. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdernieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Ajo, lekker slet. Bennerie de boer, goed en het joer. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kist ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Mijskepers. In Leeuwarden kist ze ook dichtbij kwijt. In de WeCycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjug op wecycle.nl/Leeuwarden. Wat een fris en uitdagend design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. En dan worden we dak, dashboard, raamstiel, schitterend. Tje maar gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedak. Kom, mij Simmer in Friesland naar een van uw Sontjen expertwinkels... waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €390. Expert begrijpt het. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedak. Wat voor indruk maakt uw bedrijfsterrein? Laat Hego in Hommers bij Sneek een gratis scan doen. Want Hego is specialist in ontwerp, bestrating en onderhoud van bedrijfsterreinen. Ga daarom naar hego-bv.nl, want een eerste indruk kun je ook als bedrijf maar 1 keer maken. Hego, heel goed. Waar had het grootste 55-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. De opromming van Lippenwonen is weer een feit. No toplege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vliegerkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat voort. Nou mijn kwartingen voor Holland 75%. Zorg uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Mijn woonzorg Nederland. Loffelijk wij in Friesland. Ray, voor een Peugeot van Haima en Hilkema. Omroep Friesland. 92.2 FM. 4 uur, Christian Bonenbakker met het NOS Journaal. Op de plek van de vliegramp in Oekraïne zijn opnieuw menselijke resten gevonden. Net als gisteren konden Nederlandse en Australische experts er vandaag urenlang hun werk doen. Niet ver van de rampplek sloegen wel granaten in, maar de experts konden gewoon doorgaan met hun onderzoek. Voor vandaag zijn ze nu klaar. Alle menselijke resten zijn meegenomen naar de plaats Soledar en daar vandaan worden ze zo snel mogelijk naar Nederland gebracht. Wanneer precies is niet duidelijk. Vliegtuigmaatschappij Emirates vliegt voorlopig niet meer naar Guinea vanwege de ebola-epidemie. Het is de eerste grote luchtvaartmaatschappij die het West-Afrikaanse land mijdt vanwege het dodelijke virus. De Nigeriaanse maatschappij Arik Air besloot onlangs al om niet meer te vliegen op Liberia en Sierra Leone. De ebola-epidemie in West-Afrika heeft tot nu toe ruim 720 levens geëist. In Frankrijk is een agent opgepakt voor de diefstal van een grote partij cocaïne uit een politiebureau in Parijs. Donderdag ontdekte een collega dat een partij van ruim 50 kilo cocaïne was verdwenen uit een vergrendeld magazijn. De drugs waren in beslag genomen bij een bende mensenhandelaars. Op camerabeelden was te zien dat de zakken werden meegenomen door een man die veel leek op een van de brigadiers van de afdeling drugsbestrijding. De man is vandaag verhoord en is voorlopig op non-actief gesteld. Bij een grote landverschuiving in Nepal zijn zeker 8 doden gevallen. Honderden mensen worden nog vermist. De aardverschuiving heeft een stuk van een belangrijke snelweg weggevaagd. Een rivier is door de neergestorte modder geblokkeerd en achter die modderdam hoopt het water zich gevaarlijk op. Het leger probeert vanuit helikopters met explosieven een gat te slaan in de blokkade. De bewoners van lager gelegen dorpen zijn uit voorzorg geëvacueerd. Het weer. Vanuit het zuidoosten en midden van het land trekken onweersbuien naar het noorden. Daarbij zijn hagel- en windstoten mogelijk. Op andere plaatsen schijnt de zon. In het noordoosten is het 29 graden.
Morgen in het oosten nog kans op een bui, in het westen geregeld zon en het wordt dan 24 graden. Dit was het NOS Journaal. Frieskenijs bij Omroep Friesland. De oorbaande replica van het VOC-schip Prins Willem is sloopt. Er waren net genoeg partijen om yield bijna te krijgen voor renovatie. De kosten daarvoor waren roest op 10 miljoen euro. Zo in de Hazer Willemshaven komen te lezen en er een waddenbeleveniscentrum worden met werkleerprojecten. Het schip baande in 2009 volslijn aan terug kwadsluiting. In april is het schip op lest van de gemeente uit de haven van Haaswaai sleept. De Prins Willem is bij skipsloperij RDM in Kampen sloopt. Uitkeringsinstantie UWV weigert de dwongen ontslagen bij zwaartegroep Aliade op het Jereveen. Het gaat om het schrassen van 200 banen en dan gaat het om 160 mensen. Nevens Aliade binnen ontslagen nedig omdat er een forse delgong aan inkomsten verwachten wordt. Het UWV maakt vergunning verliezen voor de dwongen ontslagen, maar sjucht er op dit sluit de noodzaak net van in. Aliade oorluidt na je week maar de vakbonden hoe het nog verder wat. De organisatie van de Snitsweken had van de Medicine oude films voor het evenement oorlangen aan het Frisk Filmarchief. Het gaat onder andere om een film uit 1942 en dat is bijzonder, want er binnen een heel soort beelden van de Snitsweken uit de oorlog stiet. Via de bezittenijen onweest uit beelden uit de jaren 50 en uit 3 reportages die het eer voor de Wraad-omroep maken binnen. De organisatie van de Snitsweken hier de films al lang in bezit, maar wist net goed wat er maar gebeuren moest. Het Frisk Filmarchief is uit de schroeven met het nieuwe materiaal. Een 21-jarige dragster is aanrond nacht oppakt omdat er een maaiwerker van een bar mishandelde hier. De verdachte wie aan de Zuidkade uit een horecagelegenheid zet. Maar boer er weer in. Doet een portier en een maaiwerker van het café om Tien houden had er het slachtoffer een klapjoen. Na de mishandeling is de dragster uitnaaid, maar op grond van zijn signalement had de politie hem letter oppakt. Het waren Piet Paulusma, ja, de finish. Jedder bij de IFKS zien hielp een tweet zo min waar in het midden van het land. Hoe vier is maar de tongerbuien hier bij u? Ja, nou, er komt door de Isamarengebied uw kant op en vanuit het midden van Nederland. En er zit nou nog tongen in. In het eerste buiencomplex gaat de tongen er wat uit. Maar dat buiengebied dat komt nou tussen nou en steeds maar een uur of 8 uur hinnen. En er zitten zware windstitten bij, vooral in het watergebied en boven de Isamar. En daar zit ik flink wat tonger bij en soms ik hagel. Dus een waarschuwing, maar het hiek juist al dien onder watersporters, gewoon de havens op ziekje. En joen en vannacht, nou, misschien komen er nog wel een aantal buien achterom. Morgen ligt het weer vol beter. En van joer dus de waarschuwing van nou en straks de zwiere buien van, of soms zwiere buien vanuit het zuiden mooi. Altijd een strak gazon? De kabouters doen het niet. Bij de Boerdrachten heeft u keus uit alle merken robotmaaiers. En de installatie kan volledig verzorgd worden. Robotmaaiers van de Boerdrachten. Voor uw gemak gemakkelijk geregeld. Ray, voor een Peugeot van Hilkema en Haima. Robotmaaiers voor kleine en grote tuinen, parken en voetbalvelden. Deboerdrachten.nl. Oh, Jo gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en motiviëre personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jereveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom nou naar de homeromming van Home Center Wolverine en bespaar je een soort yield. Een groot part van onze enorme collecties binnen Alprijs met kwartingstiet opbrengen kunnen op maar liefst 68%. Met internet van Ziggo zit je goed. Want we hebben onze internetsnelheden weer verhoogd. Niet zo gek dus dat Ziggo door tweakers voor de 4e keer op rij is uitgeroepen tot beste internetprovider. Wil jij ook supergoed internet? Stap dan nu over op Ziggo. Ga naar ziggo.nl. Voor altijd verbonden. Ziggo. Tuinbestraten? Laat u heel goed inspireren en adviseren in de Hego Showtuin. Over bestratingen, tuinhuizen, veranda's, verlichting en nog veel meer. Hego in Hommersbee Sneek heeft heel veel keuze. Kijk zelf maar op hego-bv.nl of kom naar Hego. Hego, heel goed! Kom nu langs bij ABD voor de exclusieve preview van de nieuwe 5-deurs Renault Twingo. Wendbaar met de kleinste draaicirkel in zijn klasse en customizable naar eigen smaak en voorkeur. Wilt u weten bij welke ABD-vestiging de enige nieuwe Twingo van Friesland staat? Kijk op www.waarstaatdenieuwetwingo.nl. Welkom bij ABD Renault. Zonnige strandvakantie? Ga eerst even bieden. Hotelkamerveiling.nl.
Wiersma Tenten en Partyverhier het alles onder één dak. Want jouw feest of partij is uw vak. Surf op wiersmatenten.nl. Ajo, lekker slet. Bennen wie de boer, goed en het joer. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kent de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een andere kleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Het rozevolle wielen. Varren, maar je broers van de kop. Van scootievaartochten en orensiegel en groepsevenementen van hier al meer dagen. Recreatiepark, Wettersport en Partycentrum De Kuilart in Koudem. Ek voor relatiebeheer, personeels- en familiefeesten. De Kuilart, dat alles mogelijk is. Meer informatie? Groepsevenementen.com. Ontjen op De Kuilart in Koudem. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedacht. Wat dan er ook net krijgt waarom van het Ameloon, mooi naar het scootje zien. Maar nou eerst even rijstig een bakje. Mij verzelt een heerlijk stukje molkwadderkoeken. Oh, molkwadderkoeken, echte koeken. Ziek je uit in het schap voor jouw supermarkt. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels. Waar deze tierenzinnige Sanusi wasmachine. Mij 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. De opruiming van Lippenwonen is weer een feit. No top lege prijzen in topkwaliteit. Tapijt, gardinen, raambeklaaien, vliegerkleden, laminaat, hout en PVC-vleren om kwart te gaan. Al uw mooie geword, mat wordt. Nou met kwattingen voor Holland 75%. Sjog uit de Vjellucht op lippenwonen.nl voor een van de 8 vestigingen bij jou in de buurt. Dit programma is mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Simmer in Friesland. Bij Roelof Lausma en Tiete Seyts. En Peer Moanelien water nog royeert. Maar vanmiddag pakte hij de eerste oefening bij de IFKS. Sikke heerskop, docht dat er Verlien hier maar ophouden weer. Winnen. En ze zit hier ook kleer. Minke Adema, die zal aan zijn spullen voor u. Prachtig, dat is de best. Hoe nou net te praten, maar de mensen zorgen die ik op televisie. Dus wuif maar even. Ja, die komt dus aan zijn haar muziek. En we praten aan snek verder hoe die oefening bij de IFKS. Maar daar is nog wat een gevaarlijke situatie mooi het waar. Dus de verslaghouders binnen even een oorplakje onder het ziekje. We ruggen op u nou op een hele oren mooie street. Een twa-street tussen de 2 beste 4 leppers van het long, denk ik. En Koos Willing is daar in Driels. Want Jacco de Groot in 24 begreep ik het goed. En ja, dan moet Bart Helmold reageren, hè? Ja, en dat wie krijgt een fjouwer. En toen zei ik, hij zet de pols. Maar wat deed er het fantastisch. Ja, je wordt er super stil van. Want het is een coole kikker. Hij kan dan altijd hem oppeppen, motiveren. En dan zet hij die stok, krijgt wat verder als Jacco de Groot. En dan komt er een fantastische sprong. Hij kan die pols uitklimmen. En dan komt er in het zandbed naar 21 meter, 34. Nou, weet ik al even zelf. Bart Helmold, de houder van het nationaal, het wereldrecord om het samen te zeggen, 21:55. Dat die er hier op de Twakamp in juli in Linschoten. Dat we je net verwachten, 21:55. En nou dus die 21:34. Een supersprong. En dat je dat dan vergelijkt, hij en Jacco. Ja, de uitsprong is totaal hoog. Jacco de Groot komt van heel heeg uit die pols bij. Nou, even die kikker uit de kiel. En Bart, die liet de stok vol in zijn zakje en maakt dan een geweldige uitsprong. Maar hij gaat verder als het balsie, 21:34. En als die staan aan zijn steenbloot, dan wint hij de nationale competitie. Bij de vrouwen kennen we de balans al een beetje op, maatje. Dimfie Verooyen, die mag nog een keer leppen. En Wendy Helmens, die had krijgt lep, die is te beter gegaan. Maar er komt net een Fries in de finale. Want de 54 van Dimfie Verooyen, die er nog één sprong te gaan had, die is goed, denk ik, die is gewoon van de winst. Of tenminste naar de finale daar. Wendy Helmens is de nummer 2, maar 50 meter en 1 centimeter. En de nummer 3 komt uit Holland, uit Woerden, Lisbeth de Wit, 14,99. Bij de junioren nog altijd onder leiding Jan Teerdenauto, maar die 18 meter en 1 centimeter. Op het tweede plak is het nog altijd Bobby Zwaagman, centimeter en 4 centimeter. En dan komt als tweede in de finale de Hollander Nees de Bruin, maar 16,91. Maar we wachten zo nog even op die laatste sprongen van Jacco de Groot en van Bart Helmold.
daar willen we bij blijven, want dat maar we jaren. Eerst eventjes naar Geert van Thun in het Cambuurstadion. Dat een heel soort mensen kunnen naar de selectie van Cambuur. Ja, het is toch altijd weer spannend. Het is aan het begin van zo'n seizoen. Wat binnen spelers, hoe passen ze bij elkaar? Wordt het weer zo'n mooi seizoen? Wat is die verwachting, Geert? Nou, ik denk dat het... ik denk toch dat er echt wel wat bij moet Farin. Qua snelheid Cambuur, maar het heeft van voetbal in diepte op de boetenkant. En de snelheid op de boetenkant. Ik vind dat dat al jaar nog net goed genoeg is. En daar is, denk ik, de trainer Sterver ik wel mee eens. Ik vind dat het centrum van de verdediging, zat ik het Aruna Wieke bezoen had, toch echt... Want de matige kant is, dat functioneert nog net echt geweldig. Dus er is zo'n voetbalwedstrijd, zo'n oefenwedstrijd dan ik wel weer voor, omdat dat is jam. Maar aan de andere kant, daar ben ik wel spelers inhellen die wel wat verschil maken kunnen. Je moet net vergeten dat bij Gelieks een Virgil Narsing, ja, die is blesseerd, die had een liesblessure. Die is nog wel een week of 3 of 4 uitskekelen. En dat is heel spiekerig vanzelf, want dat is die snelheid aan de schietkant. Die zo ik bracht weer een keer terug Daniel de Ridder, maar hij is nog altijd blesseerd. Ze willen hem heel voorzichtig brengen. Martijn Barto, de spits, ja, echt nog blesseerd. Maar goed, dat is dan een spits die vervangbaar is steeds maar. Terug ook Betje, die ik weer in de basis begint. Terug Michiel Hemmen, die invalbeurten toch heel behoorlijk invult. Ik zeg hem, in de Graafschap. Ja, 2 keer werkelijk een messcherp scoren. Heel goed het eindstation van een mooie Cambuur-onval. Want via het, net als de andere kant, ja, dat er echt hele leuke dingen Shellit midden trok Cambuur. De wedstrijd in de Graafschap hel ik er nou even uit van 14 dagen volin. Nou, die weer bij Vlagen echt heel goed. Heel mooi voetbal in. Precies het voetbal die zat Cambuur, dat Vliet directioneel in het. En wij moeten ze dus de handhaving bewerkstelligen hebben. Nou, al met al is het optimisme vrij behoorlijk onder de supporters. Ik deel dat optimisme deels, want er is ook nog een heel behoorlijk deel van die groep intact bleun. Dus ja, waarom zou het net kunnen? Ik denk dat het kan. Zeker dat je zo naar de concurrentie voor die onderste plakken. En ik denk dan aan de promo Wendy, Dordrecht bij Gelieks Willem II, maar ook Excelsior. Dat zijn echt geen clubs die de prototype speaker in hebben. En die de enige moeite hebben om de selectie rond te krijgen. En dan acht ik Cambuur toch wat verder als die 3 ploegen bij Gelieks. Ja, dan ga je zonder je erbij kleren, dan ga je weer handhaven. En dat is hoe Cambuur echt die definitieve stap maatje kennen. Er is trouwens nog een blessure te melden, want Wout Drosten die is nog altijd geblesseerd. Die heeft een ankelblessure en daarvan is het even de vraag. Helpt er nou de eerste wedstrijd Nijenwieken, maar dat is het al, 9 augustus, Nijenwieken Snurdium, tussen Emmen. Dat is nog even de vraag. Nou, voorlopig zullen we Marlon Pereira dan gewoon als de stand-in verschijnen. Dat is een soort, hoe zeg ik het zeggen, in defensief opzicht de Haarlemmer olie. Want hij vult het al hier vrij naadleers in. Daar hoeft het al hier net volle minder van te worden. De Sillertje begint denk ik al een beetje naar de basisopstelling van Cambuur. Maar Meeleg in de basis, maar Albert Roesnak in de basis. Maar Hemmen dus als tweede spits voorlopig. Maar Dijkstra vormt nog altijd het centrum. Maar Etienne Reiners zit er Juwet Ekwer. Lucas Bijker is een zekerheidje in de defensie Verzels. Nou ja, en op het middenveld Mohamed Al-Makrini, dat is de onvuurder. Verzels zit hij daar. Maar Albert Roesnak, dat vind ik toch meer een middenvelder als een onvaller. Maar dat betekent weer dat Dejan Meeleg wat meer uitwieken mat naar de zietkanten. Hij zit ik in de basis. Nou, zou binnen het wel wel wat puzzeltjes te maken zien. Echt voor u om te zien van wat willen we definitieve basis van Cambuur. Maar ik denk dat we daar in deze oefenwedstrijd van Cambuur Tjen Emmen heel dicht Tjen zetten. En dan mogen we die blessuregevallen maar eventjes vergeten. Want als die weer fit binnen, nou een Virgil Narsing zou ik absoluut in de basis komen. Geen enkel probleem. Maar Daniel Ridder, die komt in de basis als hij echt fit is. Wout Drosten, een zekerheidje als hij fit is. Dus Hildal naar de basis, zat die Nijenwieken weer, zult we nog net zitten. Maar een geraamte kunnen we, denk ik, dadelijk wel ontdekken. Om 4:30 beginnen we maar de wedstrijd tussen Cambuur en Emmen. TV screen, coming at you every Sunday. See the face on the
touch that dial, 'cause I'm everywhere. Jesus, he knows me, and he knows I'm right. I've been talking to Jesus all my life. Oh yes, he knows me, and he knows I'm right. Well, he's been telling me everything's gonna be alright. Won't find me practicing what I'm preaching. Won't find me making no sacrifice. But I can get you a pocket full of miracles. If you promise to be good, try to be nice. God will take good care of you. But just do as I say, don't do as I do. Well, I'm counting my blessings, 'cause I found true happiness. 'Cause I'm getting richer day by day. You can find me in the phone book, just call my toll-free number. You can do it any way you want, just do it right away. There'll be no doubt in your mind, you believe everything I'm saying. If you wanna get closer to him, get on your knees and start praying. 'Cause Jesus, he knows me, and he knows I'm right. I've been talking to Jesus all my life. Oh yes, he knows me, and he knows I'm right. Well, he's been telling me everything's gonna be alright. 'Cause Jesus, he knows me, and he knows I'm right. He knows, oh yes, he knows me, and he knows I'm right. I've been talking to Jesus all my life, and he's been telling me everything's gonna be alright, alright. Jesus, he knows me. Jesus, he knows me, he knows. Jesus, he knows me. Jesus, he knows me, he knows. Jesus, he knows me. Jesus, He Knows Me van Genesis, wie je dat. Ja, dan is het even een stap, maar wat een bijzondere stap van Genesis naar de live gast, de muziekgast, de muzikale gast van Joert Mink. En die zal Farus Willy. Ja. Ja, en dat mooi. Dat is mooi. direct wat drinken gewoon. Ja. Dat is niet van het mak, hè, dat we de beetje de spectaculaire cocktail van Guillaume Blauw, omdat toch Cambuur en ja, Gerard van der Bel die ziet je krijgen. En die voelen hem lekker, dus ik ken hem daar. Hoe bist je? Ik vind hem heerlijk. Ja, Gerard had een goede smaak. Mochten we wat drank in, hebben ze die? Ja, maar dat deed er net, had ik begrepen. Nee, dat mooi net. Nou, het beter wil ik maar aan, ik naar Nooster rieden. Oké. Ja, we praten haast wel even verder, want hij heeft weer een heel soort beleefd. Oors wie het deze tijd van het hier wie het al heel druk, maar al die jongeren in lang waar, hè? Ja. Als de havenmast, de Sneekweek. Ja. En dan was het lekker jongen, lekker rustig. Veel beter. Ja, doe maar. Ja. Good morning, heartache, you old gloomy side. Good morning, heartache, but we said goodbye last night. I tossed and I turned until it seems you have gone. But here you are with the dawn. Wish I forget you, but you're here to stay. Seems I have met you where my love went away. Every day I start by saying to you, good morning, heartache, what's new? Stop haunting me now. Can't shake you, no how. Just leave me alone. I've got those Monday blues, straight from Sunday blues.
Good morning, heartache. Here we go again. Good morning, heartache. You're the one who knew me well. I might as well get used to you hanging around. Good morning, heartache. Good morning, heartache. Sit down. Prachtig. Mink, Adema, ASMR en dan praten we maar Mink. We gaan nou even naar Koos Wieling naar het Vierliep in Driels. Ja, ik zie ook nou het scoreboard van Ricardo Fay bij de junioren. Centimeter 90, dan helpt het dus net Jan Teerdenauta. Jan Teerdenauta die wint de wedstrijdje, maar 18.05. Had hem nou weer verbeteren in die allerlaatste sprong. Nou, en dan zien we naar Dimfie Verrooyen. Jongen, je komt even te kwartje. 16,87, een geweldig uithaal. Dat is maar 4 centimeter minder als haar nationale record. Want dat sprong ik op diezelfde twakkamp. Het Bart Helmholt, het Nederlandse record en het Friese record ik leepte. In juli dit hier in Linschoten. Maar wat een sprong, 16,87. Fantastisch, dat is zelf een ijskansrecord. En Dimfie Verrooyen, die wint nevens mij de twakkamp, of de nationale competitie. Nou, dat moet even rekenen worden, want Wendy Helmers die had ik een protopunten gepakt. Nou ja, en wat duidelijk is, een imposante serie had het deel zet. Jacco de Groot, 1984, 21 14, 21 24. Doe een weer het sprong. Doe weer 20 84 en de laatste sprong 20 64. Maar 21 24, een evenaring van zijn beste sprong dat is net genoeg voor de winst. Want die gaat, maar die fantastische, die supersprong van Bart Helmholt. Maar 21 34 naar de burgemeester Bart Helmholt. Juster weer de beste in Boetenpost bij de competitie van het Fries Leppersboen. Nou wint er hier in Driels maar 21 34. En hij wint ik bij de senioren die nationale competitie. Voor Jacco de Groot en voor naar Bronsma. Want die wordt hier te redden in Driels maar 20 meter 66. Een toplieperij, wie het hier vanmiddag. We zullen zien wat reacties zijn op het achterste veld. Onder oren van de grote winnaar 21 34 Bart Helmholt. We're 1,000 miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. I would away forever, exalted in the sea. As long as I am with you, my heart continues to beat. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same, yeah, you another name. Switch up
there's no place I'd rather be. I'd rather be. Clean Bandit, wie dit mooi. Jesse Klein. En Rather Be is toch wel echt wel een plaat die voor mij echt Simmers klinkt op dit stuit. Het is altijd een lekkere plaat. Want ja, Tieten, wij maten aan hè? Mooi uw Simmer-hit. Heeft dat nu zacht? Ik ga je nu zacht zitten helemaal leer. Ik ben er helemaal benijd. Wat, en dat doen we in het lijst horen, maar dan mag je hem stemmen. Wat voor Simmer heet je hem Jaren van U's dan? Nou even naar je Koos Wieling, want spectaculaire wedstrijd daar in Driels mooi te vierleppen. En ja, dan maak je de meeste knop zieken die dat ja, daar verzwaren. Hè? De sporters zelfs. Waar is het bij de microfoon? De winnaar, Bart Helmholt, winnaar nationale competitie. Dat die er verdienen hier ik al. Maar een mooie afstand, wat een super afstand, 21-24. Doe ik zeg, Bart, Lokwenske trouwens, die prachtige serie van die grote concurrent Jacco de Groot, die hier al 21-14 en 21-24 staan. Wat toch toch doen? Nou, lijkt baltje mooi. Dat is meestal mijn eerste gedachte. Nee, ik had dit seizoen gelukkig vaker op die 21 west. En dat jouwt wel heel veel vertrouwen. Nou, Justion heb ik nog een keer weer mooi op die 21. Dat wist ik gewoon, als ik hem goed pak, dan is het mogelijk. Maar ja, dat het dan toch weer gebeurt, dat is wel heel fijn. Ja. Maar die man uit Holland die hult net op, hè? Maar die ging maar terug. Nee, die tweede sprong weer fantastisch natuurlijk. En dan komt zijn derde sprong weer nog veel mooier eigenlijk. Want daar hield meer tijd om gestrekt eruit te gaan. Toen dacht ik even dat het een Nederlands record was zo. Want dat wie voor hem toch wel bijna maximaal. Maar hij had dit hier de straks 4 net als dat Rory hier net. En dat kost hem correct die 20 centimeter. Maar ja, daar kiest alleen maar respect voor haar zulke series deel 60. Ja. Die 21-24 had ik dan sjocht naar die uitsprong en naar Jacco de Groot. Nou bestond de kenner, ik bedoel, ik zou er nooit. Maar je hebt toch het heel verschillend. Ja, Jacco Gott is zogenaamd gestrekt. Die draait onder de polstro en die draait tro. Van heel heeg, hè? Ja, van heel heeg. Maar ik denk dat ik lekker heeg bij kwam. Dan liep het minder heeg, omdat ik gewoon ijzerstak blow. Ja, het zijn keuzes die smaken. Mijn uitsprong kiest op het allerlaatste moment nog meidje. En Jacco zijn uitsprong had gewoon meer tijd voor nodig. En dat is tijd wat ik eigenlijk nooit krijg. Dus waar ik eigenlijk net in train ben. Dus ja, dat zijn keuzes. Ja. Hoe is het nou met het lichaam? Want we hebben 3 keer geleerd deze week. Ik denk dat manje weer op een tafellijnen hier, dat ze meer wel los met een meidje. Want ja, ik zei kijk, dat is op. Dus ik ben gewoon waar. Zijn laatste sprong, dan perst alles er nog wel even uit. Maar daarna merk ik gewoon dat